En goedenavond allemaal. Enorm welkom in deze bomvolle zaal. We zijn strak om 8 uur begonnen, omdat we ook een bomvol programma hebben. Maar kom vooral verder. Daarachter zijn ook nog een paar lege plekken. Neem de voorste rij ook, die is daarvoor bedoeld. Dus, en ook als jullie nog mensen zien binnenkomen en ik ben even druk, zeg maar dat er hier nog plek is dat ze dat gewoon mogen doen. Van harte welkom allemaal bij alweer de 12e editie van Architecture Now. Een programma wat we voor u maken samen met Pakhuis de Zwijger, de BNA en mijzelf. En vandaag hebben we het over groenbouw. De gedachte is natuurlijk dat nu alle steden, onze steden steeds verder verdichten, de trek naar de stad groter wordt, dat de vraag naar groen en natuur in de metropool ook toeneemt. En architecten, stedenbouwkundigen, landschapsontwerpers en ecologen werken samen om betonnen jungles te vermijden en steden te ontwerpen waar flora en fauna goed in gedijen. Dus dat is niet alleen onze woonomgeving, maar ook die van de wilde planten en dieren. En welke rol kan natuur inclusief ontwerpen hebben in de stad van nu en van morgen? Daar gaan we het over hebben. Dus groene daken, stadsnatuur, verticale... Ja, Oosterwold is hiernaast. Oh, is ook heel leuk. Kom nog een keer terug. Als je denkt van, oh, daar wil ik ook heen. Kom nog een keer, later deze maand. Goed, al die groene gevels, wat zijn ze mooi, hè? Al die groene plaatjes... Maar wat lossen ze eigenlijk concreet op? Daar gaan we het over hebben vandaag. Is een groene gevel wel de meest effectieve manier om klimaat- en energiedoelen te halen? Hoe zijn de rollen tussen landschapsarchitecten en ontwerpersarchitecten eigenlijk verdeeld? En beogen al deze torens überhaupt hetzelfde? Of gaat achter elke groene gevel een ander verhaal schuil? En wat ik me altijd afvraag, als je kijkt naar de plaatjes die net voorbij kwamen... Hoeveel ruimte is er eigenlijk in zo'n groen flatgebouw als je ziet hoeveel planten en betonnen bakken er op al die balkons staan? We hebben vanavond 2 cases. Mark in Utrecht en Vertical in Amsterdam Sloterdijk. We hebben vandaag bewust de landschapsarchitect en de architect gevraagd bij elk project. En ze zullen allebei hun verhaal vertellen. En we hebben ze ook gevraagd om zo concreet mogelijk te zijn. Dus wat was de exacte vraag van de opdrachtgever? Voor welke ambitie of doelstelling is een oplossing gezocht? Zijn er concrete cijfers zoals EPN, CO2 footprint, klimaatwinst? Hoe zijn de rollen tussen beide disciplines verdeeld? Om zoveel mogelijk grip te krijgen op de concrete feiten achter deze plaatjes. En voor we dat kunnen doen... hadden we bedacht dat het goed zou zijn om eerst onszelf als publiek... Ik heb hier nog een paar plekken... En ik heb daar nog een paar plekken. Je mag ook blijven staan, maar zitten is echt fijner. Want we gaan hier zeker de volle 2 uur nodig hebben. Voordat we aan de cases toekomen. Dat we ook eventjes kijken van wat gebeurt er eigenlijk al in de wereld. Dus we hebben Paolo Russo gevraagd. Hij zal zijn verhaal in het Engels houden. Om te vertellen hoe het is afgelopen. Of wat de gedachte was achter het Bosco Verticale in Milaan. En ook wat zij daarna sindsdien van geleerd hebben. En we hebben ook een panel van onderzoekers, journalisten en wetenschappers... In de personen van Robert Snep, Eva Stagge en Jacques Vink... om alvast eventjes de zin van de onzin te scheiden... zodat jullie hyperalert die 2 cases die we hebben kunnen beleven... en ook alle vragen paraat hebben. En ik hoop dan ook dat we tijd overhouden... om ook inderdaad die vragen te kunnen stellen en die antwoorden te kunnen horen. Maar nu eerst, hoe staat het eigenlijk op dit moment... met onze eigen stad Amsterdam. Anneke Blokker, stadsecoloog van Amsterdam... zal het verhaal openen om de stad vanuit het kleine te belichten. En die neem ik daar weer even mee. Anneke Blokker, een hartelijk applaus. Dank jullie wel dat ik hier mag zijn op deze avond. Het is natuurlijk wel in mijn straatje, natuurinclusieve stad. Ik heb daar ook een beetje verstand van... Ga ik zo iets over vertellen, maar ook een beetje over de biodiversiteit in Amsterdam. Komen jullie allemaal uit Amsterdam? Wie komt er uit Amsterdam? Oh, dat is heel wat. Nou, dit is een interessant verhaal voor jullie wellicht. Het zal misschien meer de dimensies van de stad voor jullie openen, aan het licht stellen. Verrassende plaatjes over dieren die in Amsterdam voorkomen. En ook hoe je die dieren, natuurlijk ook planten, kunt faciliteren. In de stad, bij nieuwbouw, bij herinrichting of bij überhaupt inrichting van openbare ruimte, is waar wij stadsecologen, we zijn overigens met z'n 10 stadsecologen bij de gemeente Amsterdam,
Dat is uniek. Veel aandacht dus voor groen en biodiversiteit in Amsterdam. Daar zit er nog een, Geert Timmermans. Ook present. Ik kijk even hoe ik... dit gaat heel makkelijk. Ja, Fred Haaien is inderdaad ook een van de ecologen in Amsterdam. Ik heb mezelf al eventjes geïntroduceerd. Ik heb een kwartier voor mijn verhaal. Dat is een enorme uitdaging. Dus ik ga proberen hier een beetje doorheen te treinen. Voor u ziet u de structuurvisiekaart van Amsterdam. Daarop is vooral te zien waar Amsterdam in de aankomende jaren gaat verdichten qua woningbouw. Zo, bijvoorbeeld langs de IJ-oevers, Zuidas, Sloterdijk, aan de westkant van Amsterdam. Maar u ziet hier ook op dat Amsterdam een mooie scheggenstad is. En daarmee bedoel ik dat Amsterdam een aantal vingers heeft, stedelijke vingers, die het groen insteken. Maar daarmee steken ook de groene vingers de stad in. En u ziet bijvoorbeeld de Amstelscheg hier goed op. Ik weet niet of ik het nog moet aanwijzen voor mensen, maar dat is aan deze kant. Het Amsterdamse bos. En dat is vrij uniek dat Amsterdam zo is opgebouwd. Eigenlijk al sinds 1934 is het beleid zo dat niet buiten die stadsranden moet worden gebouwd, maar vooral in de stad moet worden verdicht. Tot zover die woningbouw, want daar zijn we ten dele hier voor. Maar ook het groen en de dieren. En die weten via die groene vingers ook heel goed de stad te vinden. Bijvoorbeeld uit het westen, uit de kustregio, komen bijvoorbeeld de vossen de stad in. Die ziet u steeds vaker in de stad. Maar uit allerlei gewesten, zoals de oostelijke Utrechtse heuvelruggen, komen natuurlijk weer hele andere soorten voor die naar de stad toe komen. Vogels, planten, noem maar op. Die weten hun weg naar de stad te vinden. Onderdeel van die structuurvisie, dat is overigens beleid, is de ecologische structuur. Dat zijn eigenlijk de groene aderen van de stad waar langs onze grondgebonden zoogdieren, maar ook reptielen, amfibieën, ringslangen bijvoorbeeld, paddensoorten en kleine zoogdieren door de stad bewegen. En die rode puntjes die u daar ziet, dat zijn de knelpunten. Bijvoorbeeld wegen die groenstructuren doorsnijden. Nou, het zijn er 180 in totaal voor 2020. Dat is dus dit jaar, moeten ze allemaal zijn opgelost. We hebben er nog 30 te gaan, dus we zijn een aardig eindje onderweg. Maar dat is dus beleid van de gemeente Amsterdam. Even een voorbeeld van wat houdt dat dan in. Dit is het zieligste plaatje van deze presentatie. Het is absoluut Walt Disney eind, beloof ik u. Maar eekhoorns worden regelmatig doodgereden. Bijvoorbeeld ook bij de Europa Boulevard. Dat is dit knelpunt hier zo boven, nummer 63. Dat moet u maar even van mij aannemen. En heel simpel kan dat worden opgelost door een skybridge, een luchtbrug te spannen. Tussen die boomkronen. Want eekhoorns bewegen via de boomkronen en gaan uiteindelijk via de weg. Als er even wat bomen missen, steken zij de straat over. Dus dat is een hele simpele oplossing van zo'n knelpunt. Heeft u meteen een beetje een idee van hoe ziet dat eruit. En daar hebben we ook beeld van. Dit is een fragment uit de Wilde Stad, de film. Heeft u die allemaal gezien inmiddels? Ik wil jullie iets laten zien. Nou, dat is alvast goed. Een bekend fragment, wellicht dan voor u. Maar het is wel even leuk om te zien hoe die eekhoorns dat dan gebruiken. Eekhoorns zijn dol op noten. Ik niet, ik krijg ze nooit open. Kijk nou. Mensen hebben een brug opgehangen om ze veilig de weg over te helpen. Sympathiek. Nou, u ziet hier meteen het succes. Wordt ook goed gebruikt. Het is altijd leuk als de natuur dankbaar gebruik maakt van ideeën die wij bedenken voor... dat is heel simpel. Zoals u ziet, succesvol. En sinds deze brug is opgehangen, is 4 jaar geleden, worden er geen aangereden eekhoorns meer aangetroffen bij de Europa Boulevard. Zo simpel kan het zijn. Ik geef door. Dit zijn een aantal andere voorbeelden. Fauna passages onder fietspaden door, onder wegen door. Gebruiken boommarters, gebruiken dat. Maar bijvoorbeeld ook de ringslang. Het is heel simpel om dit in te passen in de openbare ruimte. Om zo de biodiversiteit goed aan elkaar
dreigen. Nou, wij bedenken allerlei structuren, maar dieren zijn toch altijd weer slimmer. Die nemen gewoon de bus. Dat is een geinig artikeltje. Dat is enkele jaren geleden. Dit is natuurlijk gewoon echt gebeurd. Maar vossen die weten heel makkelijk de weg naar het centrum van Amsterdam te vinden. Het heeft allemaal met voedsel te maken. Dieren zijn heel opportunistisch. En waar voedsel is, zijn ook heel veel dieren vaak. Zo ook de vos. Even over de biodiversiteit in het algemeen. U weet ongetwijfeld allemaal dat het niet heel goed is gesteld met de biodiversiteit. Gaat heel hard achteruit. Met name natuurlijk in landbouwgebieden. In de monoculturen wordt veel gif gebruikt. En er is weinig voedsel aanwezig. Diversiteit is laag. Maar juist in steden stabiliseert het. En in een stad als Amsterdam gaat het eigenlijk juist best wel goed met biodiversiteit. Even heel kort, waarom is dat nou voor ons ook zo belangrijk? Heel veel soorten dieren hebben een bijdrage in bijvoorbeeld de kruisbestuiving van bijen onderin van ons voedsel. Denk aan groenten en fruit. In Japan is bijvoorbeeld een eiland waar de bij is uitgestorven. Dan moeten ze handmatig de kruisbestuiving toepassen. U kunt wel raden dat een appel kost daar al gauw €5 even vergeleken met onze prijzen. Of bijvoorbeeld vleermuizen, die eten gemiddeld ongeveer 3000 insecten per nacht, inclusief de vervelende steekmug. Dat is een belangrijke soort. Allemaal gratis insectenverdelging. Heeft u enig idee hoeveel soorten er in Amsterdam voorkomen? In totaal. Even dit bij elkaar opgezomd. Doe eens een wilde gok of een milde gok. Mag ook. Roep iets. 5000. Meer, minder? Meer. 10.000. Dat is het getal. Dat is dus alle soorten, maar dat is van de 40.000 soorten die in heel Nederland voorkomen. Dus dat zegt al heel veel over de stad. Interessant getal om even te onthouden. En dat zijn niet alleen maar opportunistische soorten, hè, zoals als de reiger of de ekster en de kraai die je ongetwijfeld kent. Maar ook bijvoorbeeld linksboven de rugstreeppad of de blauwborst. Heel veel orchideeënsoorten in de stad en ook de ringslang zelfs. Dus ook bijzondere soorten. Hier ook die rugstreeppad. Dit is in het westelijk havengebied. Een rugstreeppad heeft eigenlijk alleen maar een parkeerplaats nodig. Die onderloopt met water. Daar kan hij zijn eitjes in afzetten. Ondiepe poeltjes. De rugstreeppad is daar al helemaal blij mee. Dus weinig eisend aan biotoop. En dieren komen al gauw in de stad voor. Dus kunt u ongetwijfeld ook wel de ijsvogel. Komt op heel veel plekken voor in Amsterdam, in bijna alle stadsparken. De winter van afgelopen jaar heeft wel even een knauw opgeleverd voor de populatie. Voor vorig jaar maart hadden we 60 paardjes in Amsterdam. Dus u hoeft niet naar Limburg te reizen om natuur te ervaren. Natuur is om de hoek in de stad. Even een bijzondere soort nog in onze grachten. Zeehond. Er is heel veel voedsel aanwezig in onze wateren, 70 soorten vissen, dus daar komt die zeehond gewoon op af. Reigers ook, hè? Vroeger trekvogels, maar inmiddels nemen ze die moeite niet meer, want er is overal voedsel aanwezig, zo ook bij dit adres op de Prinsengracht, dat weten zij. Dus ook allemaal aanpassing van natuur, dit is ook een mooi voorbeeld, meerkoeten die een nest opbouwen van plastic. En, even door naar de echte stadse soort is de slechtvalk. Snelste dier op aard, met 360 km per uur jaagt hij door ons luchtruim. En die broedt op bijvoorbeeld ons natuurgebied, in ons natuurgebied, de Zuidas. De ABN AMRO Bank. Vangt met name duiven, et cetera. Lekker op hoogte. Maar zo'n vogel ziet de stad, net als bijvoorbeeld gierzwaluwen, vleermuizen en de huismus, als een grote rotspartij. Zo zien heel veel dieren de stad. Dus dat zijn onze gebouwen. En er is heel veel literatuur over hoe kan je dan gebouwen zo inrichten dat het interessant wordt voor biodiversiteit. Een van de auteurs van dit boek is ook aanwezig. Dit vind ik ook een heel goed boek. Dit is het beste boek, dat snapt u natuurlijk wel. hebben Geert Timmermans en ik zelf geschreven. Ik heb een heleboel exemplaren meegenomen, dus u kunt straks eentje bij ons afhalen. Hierin staan 20 ideeën van hoe je nou natuurinclusief kunt bouwen. Het gaat over daken, openbare ruimte. Wat je allemaal kunt doen
qua groen en inrichting. Er staat zelfs in aangegeven op welke kant van de gevel je wat voor welke soorten kan doen. Vleermuizen zitten graag aan de zonkant, vogels juist weer graag aan de schaduwkant. Welke hoogtes? Nou, wat enkele voorbeelden van wat je dan kunt inpassen. Voor vogels, maar ook voor bijen. Dus de bug-in, die met de gaatjes. Dat is wel een leuk voorbeeld. Je kunt het allemaal heel goedkoop inmetselen in gevels. En het levert zoveel op. Als je dat niet doet, je kunt achteraf ook een beetje nog later nog wat toevoegen. Dat is ook mogelijk. Dat ziet er niet altijd even knap uit. We vinden dat toch een beetje plakken en tapen achteraf. Maar er gebeurt heel veel in de stad wat al op voorhand is gedaan. Dus voorbeeld van Eiburg, even een succesverhaaltje. 600 neststenen zijn er ingemetseld op Eiburg. En 460 zijn daarvan al bezet door huismus, gierzwaluw ook en spreeuwen. Dus het werkte ook echt. En dit is bijvoorbeeld een nieuw ontwerp voor Eiburg, voor openbare ruimte, maar ook gebouwen. Er wordt vanuit ontwerpers, stedenbouwers al veel meer nagedacht nu over hoe kunnen we vanuit biodiversiteit en de stad, en het groen de stad goed ontwerpen. U kent ongetwijfeld ook het Jan van Galenbad, hè? Mooi voorbeeld van verticaal en horizontaal groen. Geveltuintjes, het GWL-terrein is een heel mooi voorbeeld van natuurinclusief Amsterdam. En dit is het circulair paviljoen van de Zuidas. Ook een goed voorbeeld. Er zijn vele voorbeelden in Amsterdam. Zuidas is natuurlijk gewoon heel goed bezig, ook met een eigen groenvisie. Overigens, er wordt ook gewerkt aan de groenvisie van Amsterdam. De dame die daaraan werkt, die is ook aanwezig, Geertje Wijten. Groenbeleid in Amsterdam, waar ook natuurinclusief bouwen in wordt meegenomen. Maar we hebben ook een puntensysteem opgesteld. Omdat wij graag willen dat in tenders sowieso natuurinclusief bouwen wordt meegenomen. Dus meer wordt gestandaardiseerd. Dus dat het niet alleen maar afhangt van het enthousiasme van de architect en van de ontwikkelaar of de stedenbouwers. Maar dat het gewoon een standaard wordt. Ik denk ook echt dat over 10 jaar heeft niemand het hier meer over. Dan is het gewoon standaard. Of dan heeft juist iedereen het hier over, zou ik eigenlijk moeten zeggen. Maar we willen toch ook een beetje verplicht stellen op die manier. Nou, dat is ook naar aanleiding van een motie die is afgehandeld in Amsterdam. Het is ook echt vanuit de gemeenteraad zo ingestoken. En dit, ik ben bijna klaar. Ja, ik voel dit als wel een beetje druk. Dit voelde ik al toen je opstond. Ook landelijk is er een motie ingediend om de natuurinclusieve stad in te richten. Dus dat is heel mooi. Het leeft steeds meer en meer. Dus daar willen we met z'n allen naartoe. Nog even kort samengevat, waar is het allemaal goed voor? Omdat de biodiversiteit in de stad ook voor balans zorgt, voor een leefbare stad, voor mensen en dieren, zoals die vleermuizen, die zorgen ervoor dat heel veel plaagdieren worden weggevangen. Steeds meer mensen wonen in de stad, dus kinderen groeien ook op in de stad. Dus affiniteit met natuur gebeurt ook echt hier. En ook belangrijk, we willen natuurlijk niet allemaal een half uur of uur in de trein zitten of in de auto, nog erger, om natuur te beleven. Dat moet gewoon om de hoek zijn, is ons pleidooi. Dus dit is even een utopisch beeld van, hier gaan we aan werken, toch? Verschillende agenda's komen hierin samen. Hè? Dit is natuurlijk ook gewoon rainproof en hittestress. Dat is natuurinclusief natuurlijk ook. Dus dat is eigenlijk, ik ben echt als een trein doorheen gehuppeld. Nou, binnen fantastisch, hartstikke goed. Enorm bedankt, Annika Blokken. Super bedankt voor dit inkijkje in de dieren in de stad. Ik heb nog even één vraag. Staan we er nu beter of slechter voor dan 10 jaar geleden? Nou, voor heel veel soorten geldt wel dat het beter is geworden, omdat er gewoon veel meer aandacht is voor biodiversiteit. De huismus doet het beter in Amsterdam, even als voorbeeld die iedereen ook kent. Maar bijvoorbeeld de grutto of de veldleeuwerik, die hebben het wel wat moeilijker, ook in de randen van de stad. Maar heel veel soorten doen het veel beter in de stad. We ontdekken eigenlijk ieder jaar weer nieuwe soorten. Dus we zitten misschien inmiddels op 10.006. Het is, zou kunnen. De wilde bij doet het ook heel goed in Amsterdam. Van de 300 soorten die we in Nederland hebben, komen 120 soorten. Ja, we zeggen 120 soorten voor in Nederland. Dus schep het toch op, we zijn Amsterdam. Dus dat kunnen wij ons permitteren. Ruim 100 soorten bijen voor. Dus dat zegt heel veel over de stad. Het is natuurlijk ook omdat er heel veel aandacht voor is. En niet alleen vanuit onze ecologen, ook vanuit vrijwilligers. Die heel veel inrichten in hun tuinen en
Even heel kort nog, weet jij iets van de situatie in Eindhoven en Utrecht, waar we later vandaag of vanavond nog naar kijken? Gaat het daar beter of slechter dan in Amsterdam? Of weet je alleen Ik ben alleen Amsterdam. Maar van Amsterdam weten we dan nu ook heel erg veel. Enorm bedankt, Anneke. Dank je wel. En die ligt dus straks daar bij de deur, bij de uitgang, jullie boekje. Hartstikke goed, fantastisch. Dank je wel. Oké, nou, we hebben dus 10.000 soorten alleen al in Amsterdam die een plek zoeken in de stad. En in die stad zoeken ook steeds meer mensen een plek. Dus je zou zeggen dat het nodig maakt dat we manieren zoeken waarop mens en dier beter samen kunnen leven. Dat is inderdaad een manier. I will switch to English now to introduce Paolo Russo of the Stefano Boeri Architects from Milan. And they became actually world famous for many projects and buildings, but mostly from the Bosco Verticale, which is in Milan, which is kind of a green tower. And all the greens on the facade is the equivalent of about 20,000 square meters of forest, which is about 1/5 of Artis, or 15 times the Wertheim Park, just to put it into Amsterdam perspective. We don't know yet if this is true, but we're going to learn quite a lot about it. Paolo Russo. Take the microphone. Thank you. One project that we are. It's on. No, it's okay. Before to show you a project that we are developing here in Netherlands, I would like to show which is the background of our work, how is a multi-scale work, and how the vertical forest is just a tile of a broader vision. Keep the microphone closer. Thank you. To show how. Which is this background? I would like to start with the BBC video, just a 2-minute snippet of the British naturalist, Sir David Attenborough, that poses just apparently simple issues. Of the documentary is if, as the architect of this environment, can humans choose to build cities that are homes for both them and the wildlife? This question is done in a context where the cities, despite occupying only the 3% of the land, they produce the 75% of the CO2 emission and they consume the 70% of the global energy. But other is the first cause are also the first victims in
2050 are predicted that 75% of the population will live in urban areas. And in this progress of continuous urbanization, the most the bigger phenomena will be recorded in Asia and Africa. And but at the same time, there is other factors that must be together. For example, the reduction of wooden areas, the 6.5 million deaths per year related to the pollution, the biodiversity reduction, 8% of the species already extinct, the 22% are defined at risk. The increasing of heat island and the, something that is we feel some far away from us but affect our living space, for example, the rising sea level. So it is in this background that the work of our studio should be seen, and multidisciplinary work that has as a commitment the reverse the climate change through three key strategies: the sustainable energy, the biodiversity, and the urban forestry. So a multi-scale work, as I said, that is structured into three main fields: the urban planning, the architecture, and the research of events, the research and organization of events. We are proud to be the organizer with the United Nations, the FAO, or the first World Forum on Urban Forest that has been held in Mantua the last November and December. Or urban vision, like this one for the municipality of Milan that we did for their railways yards, where the 90% of the lands is thought as a continuous system of park, and just the remaining 10% is used for urban densification. So a green ring that hosts also a circuit of public mobility that goes to reinforce the idea of multipolar city. At the same time, an urban infrastructure that uses the groundwater for geothermal purposes that generate 400 megawatts of clean energy per year. Then there are the architectural projects that are divided into two main fields, the roof garden and the vertical forest. This is our project under construction in Milan for the extension of the Policlinico General Hospital. Then for the, with the surface of 7,000 square meters will be the largest green roof in Europe. And with this image, I would like to relate to the second chapter of the presentation and the second category of architectural project, the vertical forest. Here I try to summarize which are the steps and issues to deal with for the designing a vertical forest. I will tell you in a consequential way, but obviously it's not a linear progress, it's a continuous change between all our consultants and all the different parts of the design team. A first set of important information is acquired through a wind test. It's very useful, obviously, for safety reason, and to choose the correct choice, to make the correct choice of the kind of vegetation, and to distribute in the correct way on the facade. The wind test, the data acquired are useful to find that maximum wind speed, the maximum wind load, the wind pressure on trees, and the areas more influenced by flow. This is another test that we did for the construction of Bosco Verticale in Milan. The real trees were placed in an hurricane simulator to study how the forces were transmitted to the trees, from the trees to the structure of the building. Then there is the tree selection. At the same time, in the beginning, during the developing of the first idea of the architectural project, there is the green concept. Once from the concept, a first list of trees has been done and put into a matrix, useful to evaluate different factors, for example, the size of the trunk, the diameter of the crown of the trees, the characteristics of the root bulb, and so on. In parallel, it's done the distribution of the vegetation in the facade to study the relation of that kind of vegetation with the pots and the distance between the architectural elements. When all this process ends, there is the selection at the nursery of the trees. The goal is to select trees without defects and with the correct morphological characteristics. Once selected, they are put in air pots that are the containers that you see in the picture. The goal of this kind of pre-cultivation is to keep the root ball
as compact as possible and to reduce the size and the weight on the future structure of the building. The goal of the water strategy must be the sustainability. So first of all, we have to define which is the source of supply, and then define on the basis of the three matrix, the correct water demand during the year, and the climate reserve. So the temperature, the precipitation, and mainly the relation between temperature and precipitation. Anchoring system and security, you understand how is important this issue in order to have a 9-meter tree at 100 meter above the ground. And most of the research has done on this topic. There is no standard solution, but we can simplify by saying that at the Bosco Verticale in Milan, for example, three steps of security. The first one are the bend that connect the root ball to the structure of the pot in order to avoid uprooting phenomena. The second one is the cable that connect the trunk to the upper balcony. And the third one, it's any device that it study just in precise spot of the building in relation with the kind of vegetation and the wind on that point. The last chapter of the last point of this chapter is post-planting care and maintenance. We understand also how is important this topic. We can also here simplify by saying there are two main ways to proceed. There is working through the BMU, the Building Maintenance Unit, or by rope. I'll show you a quick snippet of another video to show how this happened in the Bosco Verticale of Milan. Our work around the world. We have two projects here in Netherlands. I will show one, the one in Eindhoven that we are developing with the Dutch office of IMBO Architects. And this it's Torren K in Eindhoven. It's interesting because it will be the first building where the concept of the vertical forest will be applied to a social housing. I would like to underline how innovation in this case is more conceptual than technical, and how innovation is related to the high ambition, first of all, from the client. And it's also an answer to the limit that was thought for this kind of architecture to be just to rich people and the high class of the society. And the project will be in Street Pass, the area of the Philips factories. It's a 75 meters tower set on a square of 25 by 25. The upper part is completely residential, and the ground floor there is shops and retail and first and second offices and storages. As you see from the section and from the elevation, the building is composed by two different parts. The lower one is its relationship with a closer context, and mainly with the metal structure of industrial archaeology of Leidenstraat. On the other end, the upper part of the tower finds its own relationship with the wider context and with the regular volumes and large openings of the former factories. About the facade in this project, we decided to use not an univocal solution, but to combine different ones. So we have six kind of pots that each one contains different kind of vegetation, where the six elements composes a module of two stories on the facade. It is the one on
the center of this dome of the elevation. And the goal of this process, as you see in this section, is to create different relationship between the interior and the exterior, to find different relation between the humans and the vegetation. So from the bushes that are falling down from the upper floor, or with the trees that are rising up from the floor above. So as you understand, the main idea of our work is not considering the green as a decorative element, but something completely integrated into the architecture. So in architecture design, in order to host humans, vegetation, and animal wildlife. So an architecture that can change shapes and colors during the year and perceive the change of the time. I quite finished my presentation. The construction is already begun. In our website, there will be the link to follow the construction in the web, real-time webcam. And this is the trees that next year will be installed on the tower. I close my speech with showing you the wind turbines that will be installed on the roof. And they will produce the energy for the 50% of all apartments. Thank you so much, Paolo. One quick question for you, because Bosco Verticale was 5 years ago. Yeah. The Trudeau Tower in Eindhoven is happening now. Yeah. What is the biggest second in Europe? What is the biggest improvement since 5 years ago? What can you do here that you couldn't do in Milan? The Trudeau Tower has been possible for the knowledge that was done before from the construction of Bosco Verticale. And so a lot of knowledge, a lot of studies were already done, and so we can achieve to do it with a cost, the building cost very compressed, in order to be able to have a social housing, that kind of concept and that kind of quality, we think. Mm. So you can do more with the same amount of money? Yeah. Great. Thank you very much, Paolo. Big applause for you. Thank you very much. Wij gaan weer verder in het Nederlands. Paul heeft me beloofd dat hij dat niet erg vindt en dat hij graag plaatjes kijkt. Maar we praten hem later bij. Ik wil graag naar voren op deze drie krukken. Robert Snep, onderzoeker van de Wageningen Universiteit. Eva Stagge, architect, onderzoeker bij BNA Onderzoek, maar ook bij de TU Delft. En Jacques Vink, die ik net zag binnenkomen. Architect Ruimtelab, Stadsnatuur en van, auteur van het boek Stadsnatuur maken. Welkom, hartelijk applaus. Aan jullie de edele en ook wat, ik zal er een microfoon bij pakken, en ook wat zure taak misschien om een soort van feit en fictie onderscheid aan te brengen in al die prachtige plaatjes en ambities die natuurlijk ook zijn waarde op zichzelf al hebben. Robert, ik heb eerst een vraag aan jou. Jij werkt al sinds 1998 aan groene steden, aan stadslandbouw, groene bedrijventerreinen en ook de gezondheidseffecten van de groene stad. Met allerlei soorten opdrachtgevers en allerlei soorten situaties. Wat weten we van de effectiviteit van die groene gevels als we kijken naar het Bosco Verticale, als we kijken naar de projecten van Edouard François of Patrick Blanc in Frankrijk? Kun je daar iets over zeggen? Ja, die doet het. Ja, dat kan ik zeker. Kijk, ik denk dat het... wat we net hebben gezien is een landmark. Hè? Dus iets wat er fantastisch geweldig mooi uitziet. Wat enorme beeldkwaliteit heeft. Patrick Blanc, dat zijn die bekende groene muren die we in Parijs, maar inmiddels ook over de hele wereld kunnen ontdekken, ziet er fantastisch uit. En ja, ik ben onderzoeker, dus daar vinden we het ook altijd interessant om te kijken, wat doet het nou echt? En dan zie je eigenlijk wel dat bijvoorbeeld wat gaat om die groene muren. Dat is iets wat... wat op zich heel mooi oogt, maar een heel kwetsbaar systeem is. Het is een heel dun systeem, dus dat houdt in dat er bijvoorbeeld jaarlijks best wel veel uitval is qua planten. Zo'n groengevel kan zeker een deel van de hitte tegenhouden van gebouwen. Hè. Dus daar is ook op de TU Delft is daar onder andere onderzoek naar gedaan. Daar komt natuur op af. En de vraag die je eigenlijk altijd moet stellen is van ja, je doet heel veel moeite om natuur op een plek te laten groeien die best wel bijzonder is.
En wat kost dat? Hè? Want we hebben net gezien het onderhoud, zo'n Bosco Verticale. En wat levert dat dan op? En dat is eigenlijk een vraag die we natuurlijk denk iedere keer als samenleving moeten stellen. Is het ons dat waard? En daar, ja, ik kan daar niet het antwoord op geven. Want dat is een afweging die men iedere keer lokaal moet maken. Ik had nog wel, ik weet niet of dat meteen al kan laten zien, maar iets over waar het gaat over de biodiversiteitse waarde van bijvoorbeeld de Bosco Verticale. Hier een grafiekje. Ik weet misschien, kan ik hem zo laten zien? Ja. Er is onderzoek gedaan afgelopen jaar naar wat er aan natuur en met name dan aan vogels op zo'n groene toren komt zitten. Op dus die mooie gebouwen die we net gezien hebben. En eigenlijk, het goede nieuws is gewoon op internet, die Bosco Verticale en Biodiversity in een school of Google, kunt u dit ook vinden. Het mooie nieuws is natuurlijk dat er meer vogels zitten op groene torens, links, dan op gewone torens. Daar is daar wellicht een open deur, maar het is in ieder geval bij deze onderzocht. Wat ook onderzocht is, en niet alleen de Bosco Verticale, maar ook andere groene torens in Milaan, is dat eigenlijk, en dat is denk ik wel heel belangrijk, de relativering, en ik heb inderdaad een wat ondankbare taak om dat wat te relativeren, is dat uiteindelijk de groene context, de natuurwaarde van de omgeving, heel erg bepalend is voor wat er aan natuur op, in dit geval qua vogels, op zo'n groene toren zit. Dus, en dat is even die kleurtjes daar, naarmate er meer vogelsoorten in die directe omgeving van de toren voorkomen, dan is het aantal soorten wat je op zo'n toren tegenkomt ook hoger. In Milaan komen zo'n 50 vogelsoorten voor. Er zijn er zo'n 10 van gezien op de Bosco Verticale. En daarvan, en dat zijn over het algemeen voorkomende stadsvogels. Dus niet de bosvogels, hè, want het is een verticaal bos, maar het zijn toch wel de algemene soorten. En bekeken is ook wel dat dat de toren aan zich geen kerngebied is voor die soorten, maar iets additioneels, iets wat toevoegt. En dat recreatie en eigenlijk, voor de flora en fauna. Nou ja, het is een bron, hè, dus er is ook in Milaan bewust gekozen om planten neer te zetten die uiteindelijk ook iets bieden voor die soorten. Dus die soorten komen er ook naartoe, alleen je moet eigenlijk bedenken, verplaats je in een vogel straks al, hè, Anneke, je had een mooie, door de bril van de soort naar de stad gekeken. Bedenk je, ik vlieg naar de overkant van de straat en ik haal daar mijn bestje. Of ik vlieg 20 verdiepingen omhoog en ik haal daar mijn bestje. Dus er gaan wel soorten, vogels wel zeker die toren in. Maar het is is iets wat iets toevoegt aan een bestaande stad. En als we nou gaan denken, we gaan hier in Amsterdam of elders, we gaan verdichten. We gaan vooral nog heel veel van die grote torens erbij zetten. Maar laten we dan allemaal groene torens pakken en daarmee hoeven eigenlijk de rest van die stadsnatuur, we kunnen best dat snippergroen en dat maaiveldgroen dan vergeten. Zo werkt het dus niet. Dank je wel alvast voor deze voorzet. Je zei net al, er zijn allerlei maatschappelijke afwegingen om te maken. Het is natuurlijk inderdaad niet alleen biodiversiteit, kan ook gezondheid zijn of fijnstoffen. Komen we ongetwijfeld nog op. Jacques Vink, architect Ruimtelab, ik zei het al, platform de natuurlijke stad en auteur van het boek Stadsnatuur maken. Van harte welkom. Jij bent vooral bezig met biobased materialen, biodesign. En in dat boek hebben jullie ook naar verschillende steden gekeken. Kun jij iets zeggen over wat de lessen zijn die in die verschillende steden naar voren zijn gekomen? We hebben voor ons boek, misschien is het wel leuk om te vertellen waarom we het boek gemaakt hebben. Ja. Ik ben ontwerper en we hebben meegedaan destijds een prijsvraag rondom de thematiek van biodiversiteit. En daar hebben we natuurlijk als eerste een ecoloog bij gevraagd. En wat ons opviel is dat er al werkende, het is heel succesvol verlopen de prijsvraag en ook de samenwerking, dat er heel weinig publicaties zijn die zowel voor architecten als ook voor ecologen interessant zijn. De ecologische literatuur die kenmerkt zich vaak door inventarisaties en de boeken die voor architecten worden gemaakt, die blijven vaak toch heel erg aan de oppervlakte. Dus ik ben echt, en ja, dus zeg maar de kennis van de soorten specifiek blijft aan de oppervlakte en welke maatregelen je zou kunnen treffen. Vandaar dat we aan dit boek hebben gemaakt. En dus die samenwerking die is cruciaal voor het doen slagen van projecten. De vraag over steden. Ik kom uit Rotterdam. Rotterdam is een totaal andere stad weer als Amsterdam. Dus met Niels de Zwarte, de ecoloog met wie wij samenwerken, hebben we de stad verkend en een aantal species ontdekt die wij in onze projecten willen stimuleren om gebruik te gaan maken van de ontwerpen die wij hebben gemaakt.
Rotterdam kenmerkt zich door kades. Er is veel vervoer van ver van buiten. Veel verstekelingen die aankomen drijven. Die zich nesten op de kades en die een onderdeel zijn gevormd van onze Rotterdamse biotoop. Zo heeft elke stad zijn eigen... Hoeveel dieren hebben jullie? Of hoeveel soorten hebben jullie in Rotterdam? Hoeveel soorten wij hebben? Hebben jullie er meer of minder dan 10.000? Ja, dat heb ik geen flauw idee van. Dat moet je aan Niels vragen. Ik denk ook dat de verschillen in Nederland, misschien Amsterdam, Rotterdam zal wel meevallen. Maar we hebben ook gekeken naar Londen, Kopenhagen, Parijs. Met een heel leuk voorbeeld van Edouard François. En elke stad heeft toch zijn eigen kwaliteiten. En daar zou je toch echt op mee moeten liften om het succesvol te kunnen maken. En jij zegt van, we hebben het boek gemaakt omdat we hebben een groot gebrek geconstateerd gewoon aan kennis van flora en fauna van architecten. Ja. En daar draagt dit boek aan bij. Wat voor een soort kennis vinden we dan in dit boek? Gaat het dan over hoe ze leven of hoe ze eruit zien of... Ten eerste, wat ze nodig hebben? Ja, we hebben het boek bestaat uit een aantal delen. Het eerste deel beschrijft een aantal soorten en wat je aan maatregelen zou kunnen treffen om die soorten een betere plek in de stad te geven. En het tweede gedeelte bestaat uit een onderscheid in biotopen die ons stedelijk systeem kenmerkt. Dus de binnenstad, bedrijventerreinen, industrieterreinen. En op die manier hebben we tools beschreven per of soort. Of per biotoop. En daar horen dan ontwerp aanknopingspunten bij. Ja, dus we hebben duidelijk geen boek gemaakt met regels en voorschriften, maar meer met inspirerende voorbeelden waarin je, ja, waar je als ontwerper je door kan laten inspireren en ook de uitgangspunten kan ontdekken. Dit is inderdaad het voorbeeld van Edouard François. En het mooie van dit project vind ik dat het project ontworpen is om te veranderen. Dus dit is vlak na de oplevering. Het is een toren in Parijs die in dat gebied normaal niet hoger had mogen worden als 37 meter. Maar Edouard François is daarmee gaan onderhandelen en de gemeente is akkoord gegaan met een toren van 54 meter hoogte, mits die ook totaal groen zou worden. Dit is een foto van net na de oplevering. De gevels zijn bespannen met netten waarin klimplanten kunnen groeien. In de buizen, is dat hier, dat witte plaatje, dat is wel interessant. Dat is een manier om bomen te laten groeien op torens die Edouard François heeft ontdekt met een ecoloog. Om dat succesvol te laten worden. Ze zijn gekeken hoe bomen in rotspartijen groeien. En in rotspartijen hebben de bomen kunnen heel goed groeien in hele nauwe spleten. Dus in plaats van hele brede bakken hebben ze hele dunne kokers geïnstalleerd. Waarin bomen kunnen groeien zoals ze ook succesvol kunnen groeien op rotspartijen. En het leuke is, en dat is misschien het volgende plaatje. Ja. Ik weet niet of dat er is. Dan zie je dus eigenlijk dat hij niet alleen een huisvesting heeft gemaakt voor groen. Maar ook het gebouw heeft gebruikt om de stad te bevruchten. Dus het dak is volgezet met lokale, veel voorkomende beplanting. En het idee is dat als die gaan bloeien en zaad gaan verspreiden, dat ze de Parijs op veel meer plekken groen zullen gaan maken. Dus het is niet alleen... Die komt ongetwijfeld nog terug later vanavond. Die houden we even vast. Ik wou even naar Eva, want als jouw boek maar bijdraagt aan een betere kennis van ontwerpers over flora en fauna waarmee ze te maken hebben, dan Eva, zou jij kunnen zeggen dat jouw onderzoek bijdraagt aan de technische kennis die architecten nodig hebben om al die flora en fauna in hun gebouwen op te nemen. Jij hebt een, die moet ik echt even bijpakken, een calculatiemodule ontworpen voor integraal ontwerpen van vegetatieve koeling en waterretentie in de stad. Ik vind het alleen al een applaus waard, toch? Kun jij iets meer over vertellen? Ja, ik ben inderdaad ook ontwerper en uit mijn ontwerppraktijk ontdekte ik dat wij eigenlijk helemaal niet weten hoe planten in de stad functioneren. En we weten ook niet dat al die verhaaltjes wat wordt verteld over plantjes, ja, ze koelen een beetje, ze doen een beetje dit en ze doen een beetje dat.
Maar hoe kun je dat werkelijk toepassen? Het toeval heeft het gebracht dat wij aan de TU Delft aan de faculteit civiele techniek het onderzoek beginnen. Civiele techniek is dus uiterst niet een ecologische faculteit. Het is een hele strenge en hele technische faculteit. En dat heeft geresulteerd in een onderzoek die in eerste instantie heeft bekeken of ecosysteemdiensten, dat is een woord die ik plaatjes al langs zag komen, maar zonder dat het woord wordt uitgesproken. Ik spreek het overal uit, onthoud het. Ecosysteemdiensten hebben we gewoon nodig en we kunnen niet zonder. En het eerste onderzoek wat we gedaan hebben was om te kijken of ecosysteemdiensten in de stad, dus aanwezigheid van vegetatie in de stad, doet iets met de problemen van de stad. En we ontdekten een verbluffend resultaat dat eigenlijk alle problemen van de stad in een bepaalde mate kunnen gekoppeld worden aan het ontbreken van vegetatie. De volgende stap wat we gedaan hebben was dan, laten we kijken hoe kunnen we die ecosysteemdiensten kwantificeren, omdat ik weet uit mijn eigen praktijk, en ik hoorde het hier al, jij zei het, dat wij zitten heel ver van de kennis. Heel veel kennis zit ergens op planken of op een faculteit en komt nooit aan bij architecten. We hebben dus dan gedacht, laten we kijken, kunnen we kwantificeren ecosysteemdiensten, zodat ze in het ontwerpproces kunnen ingebracht worden. En dat hebben we gedaan met twee. Een ecosysteemdienst is de aanwezigheid van vegetatie in de stad. Een ecosysteemdienst zijn de baten van natuur, waar vandaan wij mensen kunnen überhaupt leven eigenlijk. Dat betekent dat de hele biodiversiteit, de echte resultaat van ons onderzoek was dat voorkoeling bijvoorbeeld, om maar eentje te noemen, voorkoeling hebben we geen enkele techniek in de stad om dat te doen. Er zijn wat technieken, geen één is voldoende goed en de meeste technieken leveren verwarmte elders. Dus de absolute enige middel waarmee wij goede koeling in de stad kunnen genereren. En als ik denk nu aan Australië, dan denk je, nou, dat is wel een item van dag te dag. Het is vegetatie. Een andere item is waterretentie. De waterschappen zijn haastig op zoek in Nederland in ieder geval om waterretentie te kunnen realiseren, omdat de regenbuien zijn anders. Dus onze conclusie was helemaal niet zo liefelijk. Onze conclusie was, we hebben het hard nodig. Het is dus, mijn stelling vanavond is helemaal niet dat, hoe kunnen we jullie overtuigen dat het is hartstikke lief en goed om dat te doen. We kunnen niet tegen. Het moet gebeuren. Het moet absoluut gebeuren. Het is een van de vele middelen, maar het moet sowieso komen omdat de ecosysteemdiensten in de stad op orde te krijgen. Exact. Daarvoor hebben we dus, zijn we begonnen om diverse berekeningsmodules te ontwikkelen. Twee hebben wij bijna klaar in die zin dat we zijn nu aan het controleren en binnenkort zullen we het naar buiten brengen. Dat is voor koeling en waterretentie. Wij hebben die onderzoeken helemaal omgekeerd. We zijn niet vanuit die planten uitgegaan, maar vanuit de energiebalans van de stad. Dat is een behoorlijk taaie fysica en bouwfysica. En daaraan meten we dan die ecosysteemdiensten die wij nodig hebben. En daarbij komt dan die kennis die ik vanavond hier zag langskomen, absoluut nodig. Dus in principe datgene wat wij gedaan hebben, zou bij wijze van spreken een voorloper moeten zijn in onderzoek wat Bosco Verticale gedaan heeft. Ook wat kunnen we voor klimaat betekenen, dat berekenen en daaraan meten datgene wat we doen. Tot zover, Robert. Klopt het allemaal wat ze zegt? Nou ja, kijk, het is interessant. Hè? Ik bedoel, vanuit Wageningen kijken we vanuit de groene kant, vanuit Delft, vanuit de technische kant. We werken al samen, hè? Dus niet alleen even en ik, maar ik werk ook met mensen op de TU en bijvoorbeeld bij Lantaarn samen. Maar ik ondersteun zeker wat Eva zegt, waar het gaat om dat we groen nodig hebben om die stad leefbaar te houden. Dus er was de Delta-commissaris, een nieuwe Delta-commissaris voor klimaat. En die heeft eigenlijk gezegd, we hebben een sponsstad nodig. We hebben een stad nodig die dat water kan absorberen en weer geleidelijk kan afgeven. Om die stad gewoon tegen de hitte, tegen te veel aan water te beschermen. En ja, laat die spons nou heel graag dat groen zijn. Die kan er uitermate goed in functioneren. En Jacques Vink, klopt het dan dat jij die kennis inderdaad niet hebt? Ik heb wel de inzichten verworven door onder andere mee te werken aan dit boek. Maar de data heb ik dus duidelijk niet. En de feiten
die moeten al onderzoekend boven tafel komen. Mag ik iets bij toevoegen? Want die berekeningsmodule is eigenlijk bedoeld voornamelijk voor ontwerpers. Dus echt voor architecten, dat was ook de uitgangspunt. Maar tegelijkertijd, om werkelijk op die pad te kunnen lopen, hebben overheden ook toetsingsmethodes nodig. Die zijn gekoppeld aan calculaties en aan berekeningen. Zodat net als een RC-waarde of een EPC of een bank voor de woningen, kan voor de openbare ruimte of buitenruimte ook gewoon berekend worden en getoetst worden en geëist worden. Misschien ga ik er nog iets over zeggen. Ja. Kijk, het natuurinclusief ontwerpen is een pionierspraktijk. We zijn er nu eigenlijk voor het eerst de afgelopen decennia aan begonnen. En voor ons als architecten is het natuurlijk, en ontwerpers, stedenbouwkundige landschappen, is het heel erg belangrijk dat we aan de slag gaan, zodat er gerekend kan worden. Dus de pionierfunctie wil ik wel zeker benadrukken. Zonder de projecten kan er niet gerekend worden. Dat is zo. Ja. Misschien nog in de interesse, we zijn ook bezig, hè, dus ik had net over Deltaris met TNO, met een aantal partijen, om tools te ontwikkelen, inderdaad ook voor die hele stedenbouw. Die komen ook vanaf begin april dadelijk beschikbaar. Waarbij we eigenlijk al die groen-blauwe maatregelen die we in steden kunnen toevoegen, om dat meteen zo te maken dat je het eigenlijk in een ontwerp voor een wijk kan intekenen, meteen ziet wat de performance, wat de prestatie is. En ook wat de kosten zijn. Hè. Kosten zijn ook een ding. Qua inrichting beheer, zodat je projectontwikkelaars eigenlijk snel kunnen zien, ook gemeenten ook snel kunnen zien van, hey, is dit een goede manier om bijvoorbeeld de waterberging in dit gebied goed op te vangen? Nou zei je aan het begin al van, er zijn natuurlijk meerdere afwegingen die je kunt maken op sociaal-maatschappelijk niveau. En Eva, die zitten ook in jouw model, toch? Sociale factoren. Ja, zeker. Hoe zitten die in jouw model verwerkt? Je bedoelt sociale factoren. De ecosysteemdiensten zijn ingedeeld in diverse categorieën. Daarvan dan sommige zijn effectief op klimaateffect. En er zijn andere die op gezondheid bijvoorbeeld. Of mentale gezondheid, fysieke gezondheid. Die kunnen op diverse manieren ook gemeten worden. Dus die toetsingsmodule wat wij samengesteld hebben over ecosysteemdiensten bij nieuwbouw. Maar die kan ook toegepast worden bij bestaande bouw. Al deze elementen kunnen bijgevoegd worden in hoeverre een positie, een bepaalde type beplanting heeft effect voor sociale omstandigheden ook. Ja, zeker. We gaan zo meteen naar de twee projecten toe. Ik wilde eventjes checken hier in het publiek of iemand van jullie nog een brandende vraag heeft die we nu aan de deskundigen kunnen stellen, zodat we zo meteen beter naar die projecten kunnen kijken. Hallo, ik heb een vraag aan Eva. Je zei dat alle problemen in de stad kunnen worden opgelost door vegetatie of die ecosysteemdiensten. Nee, kunnen ze aangekoppeld worden in een bepaalde mate. Je geeft vervolgens twee, koeling en water. Wat zie je? Zijn dat alle problemen in de stad of zie je meer problemen in de stad? Nee, er zijn heel veel problemen in de stad. En jij stelde net vervolgens een vraag over de sociale dingen. Ik zou daar bijvoorbeeld wel wat meer over willen weten. Hoe die dan gekoppeld zijn aan die vegetatie. Wil je nu over horen? Of, kun je daar nog iets kort over zeggen? Want we hadden het al even over. Maar want het is natuurlijk inderdaad ook bij jullie projecten zometeen belangrijk. Er zitten natuurlijk ook sociaal-maatschappelijke dingen. Nog even kort dat dan toelichten. Diverse onderzoeken hebben uitgewezen dat als mensen in groene omgevingen leven, dan hun mentale gezondheid is veel beter, de productiviteit is veel beter. Dus bijvoorbeeld betalen voor zorg gaat omlaag. De waarde van vastgoed is ongeveer 10-15% hoger van gebouwen die in het groen staan. Zelfs dan, wanneer de mensen kopen een huis in het groen, dan gaan de hele groen slopen. Alsnog telt wat als een argument bij het kopen. Dus deze elementen hebben wij ook op een rij gezet, zijn meer dan dat. Maar ik heb begrepen dat ik heb eigenlijk 2 minuten in totaal om te praten. Daar spreek ik al heel lang. Het is belangrijk genoeg. Maar ik wou jullie voor nu eventjes bedanken voor jullie bijdrage. Het kan best zijn, dat sluit ik niet uit, dat we jullie straks nog even nodig hebben. Ik wou nu als eerste Fred Boy vragen naar voren te komen voor een toelichting vanuit landschapsperspectief op Vertical in Sloterdijk.
En je begrijpt waarop we gaan letten. Hè? Van, dat de vastgoedwaarde met jullie plaatjes gegarandeerd is, daar zijn we van overtuigd. Maar wat is precies het probleem wat wordt opgelost? Waar zitten de vegetatie- en klimaatwinstpunten? En hoe is het sociaal eigenlijk geregeld, Fred? Ja, ik dacht, ik ga nog even Fred, naar de wc. Mooi, hartelijk applaus. Kom ik pas over een uurtje weer terug. Maar... En dat alles in 10 minuten. Ja, en er zijn er al 5 van voorbij, heb ik begrepen. Maar ik word in de gaten gehouden, dus ik word ook kort gehouden. Ja, welkom. Mijn naam is Fred Boy. Even kijken hoe ik hier doorheen rommel. Ik ben geen onderzoeker. Ik ben zelfs geen architect. Ik ben gewoon plantenmens. Maar ook boomkweker en hovenier en tuinman. En ik heb jullie deze staartjes ook even laten zien. We gaan er snel doorheen, want jullie hebben alle sombere geluiden al gehoord. Want die zijn er wel een beetje. En in die zin ben ik niet heel somber geworden van het gesprek net. Want er is dus kennelijk ook wel veel hoop. Als wij het goede maar doen. Want inderdaad, wij denken wel dat het goed gaat met de biodiversiteit in de stad. Omdat we in de stad allemaal goede dingen doen. Maar dat valt eigenlijk inderdaad wel mee. Amsterdam gaat goed, geloof ik direct. Maar de wereld is groter dan Amsterdam, zoals we gelukkig... thanks to you hebben gezien that there also is a global problem going on. For instance, ik bedoel, nu kan ik het Nederlands verder. My excuses. Tokio, dat is wat Jan Martel in The Life of Pi heeft geschreven. Als je Tokio op zijn kop houdt en je gaat schudden, dan kun je zeggen van te kijken hoeveel dieren naar beneden komen vallen. En jullie hebben net gehoord hoe dat in Amsterdam een vreselijke bende op zou leveren. Dus laten we alsjeblieft zo deze kant houden, niet gaan op zijn kop gooien. Nou, toch even wat feiten die ik helemaal niet hard kan maken, maar dat gaat allemaal komen. Die feiten worden allemaal hard gemaakt in de komende jaren. Maar het is wel zo dat wij een gebouw aan het neerzetten met Vertical, want daarvoor ben ik hier dus. Waar wij samen met de architect en onze opdrachtgever Heijmans hard aan gewerkt hebben. Maar vooral, en dat wil ik hier wel benadrukken, die ecosysteemdiensten. Want wat is dat enorm belangrijk. Al deze dingen die we hier noemen zijn ecosysteemdiensten. Het is maar een splintertje van alles wat de stad ons al, wat de natuur ons als stedelingen al gratis toewerpt. Dat, net werd even gesproken over de bijen die plantjes bevruchten. En als ze dat niet doen, ja, dan moet het zelf gaan doen met een kwastje. Nou, dat lijkt me niet een heel aanlokkelijk vooruitzicht. Maar dit is wat wij proberen te bereiken met Vertical. Aan de andere kant hebben we ook nog een probleem in de stad. Ook daarin zagen jullie net die prachtige overview met een enorme cluster rode bolletjes, wat dan knelpunten genoemd werden, rondom Sloterdijk. Hè, want daar zie je hier waar wij Vertical mogen gaan bouwen. Dat is een van die groene scheggen die enorm belangrijk is voor de stad. De Brettenscheg. En daar staat de Sloterdijk als een flink rood bobbeltje middenin. En wat wij willen proberen met Vertical, om die rode bobbel groen te maken. En dat doen we niet door te zeggen, nou die gebouwen moeten weg. Nee, dat doen we door te zeggen, nou maar die gebouwen kunnen we ook wel gaan gebruiken als klimrek. Een beetje marineren misschien ten opzichte van het vastgoed, maar in feite doen we dat. We maken gewoon overal, we beginnen met ons gebiedje, waar we 2 gebouwtjes neerzetten en dat spreidt zich uit. En dan net werd even zaadbom genoemd, nou dat willen wij hier ook. Niet alleen een fysieke zaadbom, maar ook een mentale zaadbom. Dat we gewoon kabam, die hele stad groen gaan maken. Zodat aan het eind van de rit de Bretten en het Westerpark verbonden zijn. Zodat de stad van IJ tot zee weer helemaal 1 groene long gaat krijgen. Die ons dus ook echt gewoon op de fiets door een groen gebied gaan kunnen loodsen. Maar ons is het natuurlijk maar betrekkelijk belangrijk. Het gaat vooral om die dieren in eerste instantie. Wij gaan zorgen met ons gebied, met deze aanpak. Ik heb geen cijfers, maar die gaan er komen. Maar wij gaan ervoor zorgen dat samen met die dieren dat Brettenlandschap en dat Westerpark wordt gecombineerd. Weer een aaneengesloten gebied gaat worden. En ja, hier kennen we genoeg voorbeelden van. Hè? Het programma van eisen van de mensen, dat hebben we al op orde tegenwoordig. Nou, wij willen graag op zoek naar een programma van eisen voor planten en dieren. En dan zijn die planten, ja, het is ook wel weer vrij makkelijk. Ik heb al gezegd dat ik boomkweker ben. Als je planten wil kopen, dan kan dat bij mij, kan dat bij iemand anders. Maar als je dieren wil kopen, ja, om die nou allemaal in een dierenwinkel te gaan halen, dat lijkt me niet de bedoeling. Maar dus daar moeten we iets voor doen, dat ze gewoon ecosysteem die ze gratis aankomen vliegen en lopen. Nou, wij hebben zelf dit al eens een keertje bedacht, van nou, als we nou die architecten het zo makkelijk gaan maken dat we gewoon een muurtje tekenen en daarin tekenen we holtertjes voor dieren. Dat is de plek waar ze moeten gaan wonen. Nou, dat vond heel veel architecten al heel fijn. Maar dit is natuurlijk nog maar het begin. Dat moet nog veel verder uitgedacht en uitgewerkt worden. Nou, we hebben een paar gereedschappen. Ook wel een beetje omdat dit ook wel analoog is aan het verhaal wat wij in Sloterdijk voor de Vertical gaan maken.
Maak een gebouw als een rots. Dat werd net ook al even genoemd door Anneke. Maak een gebouw als een rots, zodat het voor de dieren is het een rots. Die zien de stad niet als een verzameling huizen, maar als gewoon een rotspartij. Een gierzwaluw komt in Nederland voor, omdat er huizen zijn, gebouwen zijn. Anders zouden ze hier niet voorkomen, want die houden veel meer van de rotsen dan van ons blubberplattelandje. Maar zoek een iconisch soort. Nou, dat kan die gierzwaluw zijn, maar er zijn er veel meer die dat kunnen. We zoeken ook naar variatie in maat en schaal. Dat is heel belangrijk. Dat we niet te veel saaie dingen doen, maar gewoon groot en klein door elkaar. Maar ook het vergroten van de porositeit. Ik denk dat het mooiste voorbeeld van vanavond bij ons juist in die porositeit zit. Gebruik en beheer. Nou, klinkt ook een beetje open deur, maar hoe meer we daarin kunnen variëren, hoe beter het is. Nou, de rots is net al even voorbij gekomen. Hè, en wij proberen op zoek te gaan naar welke biotopen zouden we nou, zeg maar, als je dat ziet, hè, net werd er gezegd, door die bril van die vogel, door die bril van die slechtvalk of wat dan ook. Welke soort rots zou je dan eigenlijk willen? Welke biotoop zou je willen? Nou, we hebben in Vertical gezegd van, je hebt verschillende soorten biotopen. En dat is natuurlijk, daar hebben we weer die plantjes die wij gaan aanplanten. En daaromheen komen dan als vanzelf de dieren. En natuurlijk zou er, en dat hebben we sommigen ook wel hoor, zou er ook nog een ring mensen omheen moeten doen. Want ja, hoe je het ook vindt of verkeerd, we doen het natuurlijk eigenlijk wel, als je eerlijk bent, voor mensen. Maar dit is dan onze icoon, de nachtegaal. We hebben hoog ingezet. We hadden zoiets van, nou, die zit in de Bretten. En hij zit ook wel eens een keer in het Westerpark. Hoe zouden we nou iets kunnen maken dat die nachtegaal, hup, het sprongetje maakt? Nou, dat doet hij nu niet, want het is nu tamelijk woestijn. Hè? Als je het over een rots hebt, is nu de Sloterdijk was een soort woestenij voor dieren. En we zouden eigenlijk dit willen hebben, als een soort van metafoor van, nou oké, zo zou je willen dat Sloterdijk straks uit gaat zien. Nou, misschien iets hoog gegrepen of laag, maar dit gaat niet worden. Maar we kunnen wel proberen op zoek te gaan naar wat dan wel. Wat is nou die biotoop van die nachtegaal? En als we hem dan krijgen, kunnen we dan analoog aan het plaatje net zorgen dat we die biotoop, die eisen die die nachtegaal heeft, kunnen we die oppakken en multiply, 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 een zaadbom overal, dan kan die zo. Het lullige is dat de nachtegaal heel erg houdt van brandnetels en bramen. Nou, goed. Die bramen zijn er al uitgeskipt, want dat folie waar die bakjes van gemaakt worden, daar gaan die bramen erin. Nou, we hebben een paar praktische hobbels. Nou, Bretten als landschap, geaard in de Bretten, dat is voor ons heel belangrijk. Maar dat je dus inderdaad ook probeert om dat landschap zoveel mogelijk dat gebouw over te trekken. Zoals die olifant in de Le Petit Prince opgegeten door een slang werd, en dat het geen hoed is. Hè. Dat is het idee. Nou, we hebben drie soorten gebouw eigenlijk. We hebben de Bretten, het lage gedeelte. Daar hebben we eigenlijk gezegd, nou, er komt een soort Brettenkleed over dat gebouw heen, waarbij we inderdaad de inspiratie en de voorbeelden proberen uit de Bretten te halen. Waarbij we zien van, nou oké, die onderbouw, dat wordt echt een heel groen landschap, waarin zoveel mogelijk planten en dieren zich in herkennen. En dan inderdaad overvliegen en denken van, nou, dat is toch een stuk beter dan bij de buren. Maar het blijft altijd wel, omdat we die Bretten hebben en omdat we dat Westerpark hebben, hebben wij die context. Hè? Dus dat is een heel belangrijk. We hoeven het niet, het is niet het enige plekje. We maken alleen dit enige plekje wat niet goed is, een stuk beter. Nou, enorm veel planten die we daarin gaan aanplanten. Want dat is denk ik ook wel iets wat je ziet, is dat wij, je kan natuurlijk, en ik vind het heel goed om dat onderzoek zo goed te doen naar planten en bomen, dat je zeker weet dat het gaat lukken. Wij zeggen eigenlijk van ja, maar wij willen wel heel veel planten aanplanten, maar we willen het vooral de natuur het zelf mee laten oplossen. Dus wij planten met heel veel zaad, die op een gegeven moment, als je, dat werd net ontwerpende tijd of genoemd, ik geloof dat Jacques dat net zei, maar je gaat eigenlijk ontwerpen waarvan je nu al weet van over 10 jaar is het helemaal anders. En of het beter is, ik hoop het, maar het is niet hetzelfde, dat weten we zeker. Dus we gaan op zoek naar die ontwikkeling. Nou, even, toch even, Donna's Rots, dat is Donna van Milligen, de naam van de architect komt straks voor. De architect hier is hier de natuur. Donna die maakt een gebouw waarin eigenlijk door porositeit, ja, het onverwachte mogelijk wordt. Daar komt een hele hoop gaten in de gevel, die je normaal gesproken natuurlijk niet zou willen hebben, alleen vanwege het bouwbesluit. Maar die maakt expres gaten in de gevel. Je ziet ze hier in een heel mooi systeem zitten, waarin afhankelijk van de hoogte en de grootte en de mate van de gaten, geschiktheid is voor vleermuizen, voor gierzwaluwen, voor
kleine stadsvogels, voor insecten, voor vlinders, voor bijen, noem maar op. Dus die heeft dat helemaal uit te denken en daar ook nog een keertje een heel mooi gebouw mee gemaakt. En dat is denk ik ook, moeten we natuurlijk niet vergeten, we zijn ontwerpers, we willen gewoon wel mooie dingen maken. Dat doet natuurlijk gelukkig over het algemeen ook zelf, mooie dingen maken. Dus we zijn op dezelfde lijn op dat gebied. Laatste. De toren van NL, daar hebben wij hem even als werktitel meegegeven. Daar komt Walter straks nog meer over vertellen waarschijnlijk. Nou, hier zie je waar we eigenlijk de bretten kleed, een soort aarding in de bretten hebben gemaakt. Is de toren van NL een soort gelaagd landschap geworden. Daarin laten we meer een soort van cultuurdaad zien. Waar heel veel ruimte is voor natuur, want allemaal planten. Maar toch vooral laten zien van, oké, welk soort landschaptype komt er nou in die bretten voor. En zo kom je dus, zeg maar, door het hele verhaal heen, stapelend van een moestuin in de volgende verdieping de boerderij. En de volgende verdieping is er een strand. Afhankelijk van ook hoeveel ruimte we hebben, want de diepte van de bakken, die is daar bijvoorbeeld bepalend voor. Maar ook waar we kunnen maken we groot, zoals met hakhout. Dat is echt wel serieus. Maar op andere plekken is het dus gewoon een duingebied en dan kan het dus heel lage vegetatie zijn. Nou, daardoor krijg je heel veel variatie in die toren. En ook weer iedere keer planten waarvan wij zeggen, daar zie je bijvoorbeeld ook heel erg, maar die duindoren die gaat er niet komen. Technisch gezien is dat onmogelijk, helaas. Ik wilde het net gaan vragen, hoeveel van die plantensoorten komen er dan echt in die toren, denk je? Deze worden allemaal aangeplant. Voor een deel gaan we ook extra nog zaaien. Dus dan beginnen we al met zaad. Maar ze worden allemaal aangeplant, behalve dus die duindoren en die braam. En ik heb nog wel een paar darlings meer te killen, maar dat zijn wel de ergste. En waarom kan die dan niet? Nou, die heeft agressieve wortelgroei. En dan zou je zeggen, nou, dat is mooi, die houden we erin. Die hecht goed. Maar die zou dus ook, in geval van net even een gaatje, nou, een dubbele plek van in dat folie vinden, waar al die bakken toch mee gevuld zijn, te onderbouwen, anders loopt het water. Regenwater is nog een heel verhaal, hè? Daar gaan we niet over beginnen, want dat hebben we volgende avond doen we het over regen. Maar die kan dus in al die kiertjes gaan zitten en die kan zo'n folie kapot prikken. Ja, dan zegt een dakdokter, die dat voor ons, de dakdokters, die gaan dit voor ons de komende 5 jaar in onderhoud nemen. Dankzij, ja, dat vind ik toch wel belangrijk om te zeggen, onze opdrachtgever Heijmans heeft gezegd van wij willen 5 jaar lang dat blijven begeleiden, want dat beheer, wat ik net zei, variatie, gebruik en beheer is enorm belangrijk. En daar kan je er niet van afmaken binnen een jaartje. Dus die hebben gezegd van dakdokters, jullie gaan 5 jaar lang, is de intentie in ieder geval dat dakdokters dat gaan doen, maar er gaat 5 jaar lang onderhoud worden gepleegd, inclusief monitoring. En vastleggen, zodat de volgende toren die stadia niet hoeft door te lopen. Maar ook top, doordat we deze toren zo implanten, dat er ook dus flexibiliteit is. Dus als wij zeggen, Fred Boy heeft het helemaal verkeerd gedaan, die natuur die weet het allemaal beter, dan is het over 5 jaar echt anders. En dan hoop ik dat het dan wel goed gegaan is, want als het dan weer mislukt, wordt het wel een beetje jammer. Maar als ik het 1 keer verkeerd doe, vind ik niet erg, maar als die natuur het dan vervolgens maar goed doet. Maar die dakdokters en de onderzoekers, want we hebben het er vanavond al even over gehad, wij zoeken heel erg contact met die onderzoekers. Van, ga met ons mee, ga dat dak op. Ga op 60, 70 meter hoogte zoeken naar goede planten. Welke doen het, welke doen het niet. Welke gaan we gaan ook niet als er iets uitvalt zeggen, ja, maar dat geel, dat hoort bij dat oranje, dus we gaan dat geel. Nee, we gaan niet dat geel terug planten. We gaan planten zoeken die het gaan doen. Dat is ons doel. Nou, dan krijg je dus we hebben niet een hele mooie, gewoon een getekende versie, dat iedereen ziet van, nou, dit is wat wij hopen dat het wordt. Ja, en dan, ja, dan zou het natuurlijk geweldig zijn als die gierzwaluw er inderdaad komt en daar zo'n ecosysteemdienst van 10.000 muggen per dag per persoon, hè? Of het nou een mannetje of een vrouw, maar dan gaat die opvreten en dan hebben ze nog kinderen ook. Als dat allemaal in die toren, nou, dan lijkt mij een feestje. Dankjewel. Dankjewel, Fred. Dit was de toren vanuit het dier- en plantenperspectief. En dan horen we nu wat dat eigenlijk betekent voor de architectuur. Walter van Dijk van NL Architects. Hartelijk applaus. Okay. Wij mochten de plantenbak van Fred ontwerpen. Plantenbak. Ik zal even vertellen hoe het zo gekomen is. Want allereerst zijn er natuurlijk ongelooflijk veel mensen betrokken om zo'n ingewikkeld plan in elkaar te draaien. Het begint met de opdrachtgever die zoiets ook moet willen.
En uiteindelijk zijn er ook 5 architecten betrokken bij het gebouw. Waaronder Fred. En wat uniek is eigenlijk, is dat wij voor het eerst, dat we zo intensief vanaf de eerste schets met een landschaps- of met een de tuinman, hè, mag ik wel zeggen, met een tuinman samenwerken die gewoon eigenlijk ons vertelt de hele tijd van wat we moeten doen om die planten goed te krijgen in ons gebouw. Is hier een fotootje van Sloterdijk. Grappig genoeg zie je dat het best al heel erg groen is. Maar dat komt ook omdat er heel veel lege plekken nog zijn. Die allemaal door de gemeente redelijk groen, mooi groen zijn gehouden. Maar al die plekken gaan nu volgebouwd worden. En zoals we zagen is het ook de ambitie van de gemeente. Want die heeft ons in de tenderuitvraag randvoorwaarden meegegeven. Waarbij eigenlijk gewoon... Dus waterretentie voor 100%. Hè, dus eigenlijk mogen bij een zware bui niks lozen op het riool. En groene daken gewoon geëist zijn. Dus we moesten daar gewoon mee omgaan. Dit zijn ook beelden uit de uitvraag. Dus wat de gemeente wilde in die stenen omgeving van Sloterdijk. Om daar wat tegenover te zetten. Niet om het te ontkennen, maar om gewoon om te gaan met die hardheid van de omgeving. En daar eigenlijk stellen een soort van yin en yang-achtige toevoeging aan te doen. Om die weer in balans te brengen. Hier zien we een plattegrond. Deze is ook nog steeds dit is ons, de locatie van Vertical. Vanuit het stedenbouwkundig plan. En eigenlijk hebben wij... precies gedaan, daarom hebben we die tender waarschijnlijk ook gewonnen, wat de gemeente wilde. Maar we hebben het zelfs nog gewoon verder in de overdrive, we hebben het gewoon volledig overdreven, zou je kunnen zeggen, wat we wilden. Dus het is, Fred heeft heel erg over de plantenbakken en de vogeltjes gehad, maar ook in het maaiveld wordt eigenlijk heel veel aan groen gedaan. Er komen allemaal soort van groene pockets die in belangrijke mate autovrij zijn. En waar ook groen komt en waar ook regenwater wordt opgevangen. En dit waren de zinnenbeelden van de gemeente nog die daarbij hoorden. Nou, je zal straks zien dat onze beelden niet eens zoveel verschillen. Bij een kleine analyse van de gebouwen in Sloterdijk zie je dat dit zijn de bestaande bebouwing. En dit is eigenlijk ongeveer het programma. En wij zochten dat contrast... ook heel erg in de variatie. Dus je ziet dat wij in plaats van het ritme van de vloeren helemaal regelmatig houden, dat we alles zeg maar een beetje lieten wiebelen. En we hebben dus ook in totaal zijn we ook met 5 architecten, want die variatie zit dus niet alleen in het groen, maar ook heel erg in de architectuur. Dus dit is het palet wat al aanwezig is in Sloterdijk. En eigenlijk is dit het palet aan materialen wat wij toevoegen. Zijn allemaal een soort van natuurlijke tegenhangers. We hebben het heel even over alle architecten gehad. Hier zijn ze al, Fred heeft steeds over de rots van Donna, zo is die inmiddels gaan heten. Maar er zijn Chris Polaris en Space Encounters maken ook blokjes in dit complex, zou je kunnen zeggen. Dat heeft dus heel veel overleg gekost. Ik zal er heel snel doorheen gaan. En er zit er dus ook heel veel variatie in. Dus dit is het eerste echte grote nieuwbouwcomplex in Sloterdijk. Daarvoor woonde er eigenlijk niemand. Nu zijn er al een paar projectjes wat tijdelijker waar dan al wel mensen wonen. Maar het was een enorme zorg van de gemeente. Van hoe krijg je nou mensen vanuit de stad naar dat Sloterdijk, waar je een aantal jaar geleden, wij spreken, niet in welke toestand dan ook gevonden wilde worden. En... dus er werd heel erg ingezet op van je moet eigenlijk een woonmilieu maken wat er nog niet is. Wat gewoon een toevoeging is aan zeg maar, de woonkeuze die je in de stad hebt. Dat gaat dus heel erg over maat en schaal, lekker ruimte. En dus over die groene kwaliteit in toch een dichte bebouwing. Dus je ziet hier alle kleurtjes en eigenlijk allemaal verschillende woningtypes. Dus er valt ook gewoon heel erg veel te kiezen op het gebied van woningtypologie. Het zijn allemaal heel stoere dingen, zoals die XXL, dat zijn loodswoningen, dat zijn gewoon hele grote woningen. En dit is dan eigenlijk een heel klein appartementje, maar wel van 6 meter hoog, dus dat heeft bijzondere kwaliteit.
En wat er verder in is gebracht is omdat je komt daar als eerste bewoners in Sloterdijk. En er is inmiddels al wel veel horeca en veel reuring. Maar eigenlijk heb je binnen dat complex ook een aantal sociale plekken waar mensen eigenlijk ook hun eigen ecosysteem op kunnen bouwen met elkaar. En dit is dan een plaatje van het tussendek. Dus alle ruimtes die we maakten en die ook collectief zijn in het plan, zijn ook allemaal helemaal groen uitgevoerd. Dit is een impressie van zo'n binnenstraat met groene gevels. En eigenlijk overal, eigenlijk is zo'n hele binnenstraat één grote plantenbak van 40 centimeter hoog, waar je te pas en te onpas wat kan planten. Zodra je een steen ligt, dan groeit het dan. Dit is de gemeenschappelijke ruimte die ze op de 6e verdieping nog hebben, met eigenlijk een daktuin daaromheen. En dat zijn ook die plekken waar we eigenlijk op, dan toch nog op zo'n 6e verdieping heel intensieve groenvoorzieningen maken. Hier zie je dat, het is daar boven en op die plint. Nou, wij hebben al eerder groene gebouwen gemaakt. Dit is kinderspel in vergelijking tot vertical. Dus daar hebben we bloembakken gemaakt die dan wel al automatisch besproeid werden. En die dus door de VVE onderhouden worden. Dus niet dat iedereen individueel maar wat viooltjes moet planten in het voorjaar. Maar dat wordt gewoon echt serieus onderhouden. En een detail daarvan. En eigenlijk zie je dat dat met een hele eenvoudige bak eigenlijk toch al heel erg goed gaat. Want dit is zeg maar na een jaar. En wat wij nu in het verhaal van Vertical hebben, is een veel intelligenter systeem. Dus daar hebben we een polderdak systeem. Misschien kennen sommigen van jullie dat wel. En daar wordt eigenlijk een kratten neergelegd met daarop substraat. Dus zeg maar potaarde, maar dan van heel technisch. En hier wordt dus dat water gebufferd, wat in de natte periodes valt. En dat blijft dus ook gewoon. Dus zo, op die manier hebben die planten eigenlijk altijd hun eigen watervoorraad. Er wordt er dus geen water meer geloosd op het rio. Dat kan overigens wel als dat een keer, het wordt zelfs aangesloten. Dus dat het volgende plaatje is, zo ziet dat eruit. Op een weer-app, zeg maar. Dus als we weten dat er een hemelzware bui aankomt, dan kunnen we gewoon al van tevoren wat water lozen, zodat het eigenlijk nooit een probleem oplevert. Dus eigenlijk zit onder al het groen, zit ook water. En dat betekent dus ook dat er eigenlijk over het jaar genomen geen druppel kraanwater aan die planten gegeven hoeft te worden. Dus dat is ook een heel duurzaam systeem. Nou, hier zie je even dat systeem, zal ik niet al te lang op ingaan. Ook het maaiveld is helemaal mee ontworpen in Fred en dan weer in combinatie met de groenontwerpers van de gemeente. Dus ook intensieve samenwerking om op die raakvlakken tussen wat van de ontwikkelaar is en wat van de gemeente is, daar wordt extra veel aandacht besteed. Er zijn heel veel paardjes. Iedereen zet een paar hele mooie gebouwen bij ook. En alle gebouwen, dus ook zo'n gebouw hier op de hoek, worden weer van die randjes en richeltjes gemaakt waar potten in komen, zodat daar weer begroeiing in kan. Geveltuinen worden mee ontworpen, dat is ook uitgegeven aan de VVE. Dus dat wordt allemaal op een heel mooie manier. En hier zie je zo. Dus in het gebouw, allemaal op gebouwdetails, zeg maar, kunnen we een lijst ervan laten zien. Overal is plek voor groen. Dus het plaatje van Fred. En hier zie je eigenlijk, dus wij hebben allemaal, in de toren zitten allemaal grote banden. Dus daar woon je op de 15e verdieping. En heb je rondom je woning heb je gewoon een tuin waar je op uitkijkt. En daar hebben we allerlei verschillende maten in bakken. Dus ondiepe en diepe. En dan de hogere verdiepingen hebben grote bakken, zodat er grotere planten in kunnen. En de wat lagere verdiepingen hebben kleine bakjes. En dan gaat Fred natuurlijk in de weer om dat allemaal te filmen. En wat we net ook ontworpen hebben, en dat is hier maar één eenvoudig voorbeeldje van, staat al klaar, hè? Ja. Ik dacht, ik ben pas 5 minuten bezig, dat klopt niet, hè? Dus ook om die planten omhoog te houden, dat is eigenlijk weer een soort van leuk architectonisch ontwerp geworden. Er moeten nu draden en van hulpmiddelen komen. En dus we zoeken nog een tuinman zonder hoogtevrees, want het moet natuurlijk allemaal op enorme hoogte
onderhouden worden. Wat heel specifieke problemen met zich meebrengt waar ik jullie niet mee lastig zal houden. Dan eventjes Donna. Fred heeft dat al laten zien. Dus we hebben die groene toren en daarnaast staat eigenlijk de rots. Waardoor je eigenlijk echt een heel mooi ecosysteem hebt. Met zowel flora als fauna. Prachtige woningen. Ja, want er wonen ook nog mensen in, voor de goede orde. En die wonen daar heel fijn, zoals je ziet. Dit is de inspiratie van Donna geweest. Die heeft ook dat kleurenpalet van die rots. En die gaatjes heeft heel erg geïnspireerd om haar gevel te ontwerpen. Dat is eigenlijk een grote rots. Met geologische lagen in verschillende kleuren. En dan al die gaatjes toegevoegd. En dat echt op een hele mooie architectonische manier ingezet. Terwijl de huisvesting van die beesten niet een bijna paar schaadt. Nu moet je echt gaan afronden. Ja. En dus op die rotsen, dus Fred zei het al, op dat dek wat daarvoor zit, op al die woningen zit, bovenop die woningen zit gewoon echt heel intensief groen. Waar verder ook niemand bij kan. Het is niet dat een dakterras van iemand is. Het is gewoon groen, om het groen te zijn en om de vogeltjes te voeden. En onder dat dak kan je ook heel mooi wonen. Dankjewel Walter, hartelijk applaus. Ik neem even niet de tijd voor vragen, maar ik wil twee dingen even checken. Eentje bij Robert. Is het van belang voor dieren en planten dat de verdiepingshoogte varieert? Nou, ik denk dat vooral de vegetatiehoogte varieert. Dat is interessant. De complexiteit van de vegetatie zorgt voor allerlei niches voor natuur. En dat er dus verdiepinghoogte zijn, zodat er ook bomen kunnen groeien. En dat ze niet tegen het balkon van de verdieping hoger komen. Dat is goed voor de variatie, daarmee voor de biodiversiteit. Dat is een nuttige ingreep. Ik heb ook nog een vraag aan Eva. Hoe zit het met de waterretentie en de vegetatieve koeling in dit gebouw zo op het oog? Zo op het oog, het is nog wat meer begroeiing nodig. Nog meer begroeiing? Heel goed, we komen er straks op terug. Straks hebben we alle landschapsarchitecten en architecten bij elkaar om nog wat dieper in te gaan op beide projecten. Ik wou nu graag het woord geven aan Daria Zesnik van Karas en Brands voor Mark de Toren in Utrecht. Hier is een microfoon. Inderdaad, hartelijk applaus. Hallo, ik ben Darius en ik begin mijn presentatie zoals altijd met een excuses voor mijn soms ongemakkelijke Nederlands. Ik ben, zoals jullie misschien al doorhebben, ik kom niet uit Nederland. Ik mag namens onze grote team dit ambitieuze project presenteren. En het team is eigenlijk met heel veel complimenten van ons als ontwerper, een hele ambitieuze ontwikkelaar, bouwer en belegger. Maar ook een hele mooie samenwerking tussen architecten. Architecten C, wij, KCAP en Guts en Schultzen. Dus ik vertel het, maar het is een bredere verhaal. En ik begin ook met een verder disclaimer, zeg maar. Dat voor ons, we zien ontwerp niet zozeer als research, maar meer als soort van search. En daarmee bedoel ik dat soort van pionier, dat soort van testen. Ontwerp als een soort van testmiddel. En dat is eigenlijk, dat heeft ook mee te maken dat als je groenbouw of green building of zo googelt, dan heb je op Google Scholar 5 miljoen hits in 0,07 seconden. En dan moet je ook er doorheen en je moet het ook snappen. Dus dat is al een grote tak voor een architect. En ook als je kijkt naar de groenbouw of green building, misschien daarom is het ook interessant om te zien dat projecten zoals Eiburg of GWL eigenlijk zo relevant nu zijn. Want eigenlijk de piek is al een tijdje geleden en misschien de interesse daalt. Hoewel het lijkt alsof we nu een hele grote interesse in groenbouw hebben. Als je Google Analytics kijkt, het is eigenlijk aan het dalen, wat ook misschien zorgwekkend is. En in de tussentijd, tussen eigenlijk misschien GWL en Eiburg, omdat die grote voorbeelden waren, we hebben heel veel diagrammen als architecten gemaakt. Dus wij zitten te kijken, hoe kunnen we dan beyond the diagram eigenlijk gaan? En hoe maken we het echt en wat moeten we echt maken? En hoe moet het zijn?
En ik wil het eigenlijk vertellen aan de hand van een soort van lessons learned. Zijn eigenlijk lessons die wij als landschapsarchitectbureau hebben geleerd. En misschien de meest belangrijke is dat, tenminste hoe ik het zie, de landschapsarchitect heeft de afgelopen tijden een soort van world savior rol gepakt. En dat is misschien ook gevaarlijk. Wij zijn niet de wereldredders, wij zijn niet diegenen die alle problemen ter wereld gaan oplossen. En we moeten dat, denk ik, net wat terughoudender als landschapsarchitecten vertellen. De lessons zijn heel simpel. Ze zeggen, begin op de grond, systeemdenken en dat scale matters. Begin op de grond is meer van, there's nothing like a tree with roots in the ground. En zo hebben wij ook het project aangepakt. Want wij hebben als bureau best veel daktuinen en daklandschappen gebouwd. En ook best veel succesvolle, maar je herkent altijd een boom die in de grond staat. En wortels in de grond heeft. Dus zo hebben we ook dit project opgepakt als eerst eigenlijk de groen, zoveel mogelijk groen op de grond realiseren. Zoveel mogelijk ruimte voor groen in de grond maken. En dat is niet alleen een plankaart, maar ook zeg maar auto's uit de weg halen. Dus niet op een parkeerdek, maar gewoon echt groen maken. En ook misschien onderscheid maken tussen natuur en misschien cultuur of zo. Of echt groen en een ander type groen. En daarmee ook misschien het gebied verankeren in het stadsvezel. Dit is het plan. Dus dat betekent dat we dan dit, wat je dan echt voorop in de render ziet, ook waar kunnen maken. Dus de bomen staan echt in grond. En je zou misschien niet zo hoge bomen kunnen verwachten, maar wel volledige, zeg maar, volwassen bomen in de opbegaande grond. En de tweede is, en dat is misschien ook, dat staat ook misschien achterin in ons project en in onze aanpak. Het is niet zozeer vanuit ecologie ingesteld, maar meer vanuit hoe kan groen een betekenis voor collectiviteit, voor sociale, voor samenleving, voor mensen bij elkaar brengen, spelen. En dat beginnen we met eigenlijk een lessen die we voor met een ander project in Denemarken hebben geleerd. Dat zo'n soort van systeem van flow exchange kan eigenlijk een ontzettend waanzinnige kans bieden voor een soort van plekken waar mensen samenkomen en met elkaar een community bouwen, zeg maar. Dus we hebben ook gekeken van hoe zouden we dit hier kunnen doen. Want Leidse Rijn is eigenlijk bijna net zo groot als Utrecht. Wij zitten eigenlijk aan een soort van grens tussen de twee. Aan een soort van grens tussen, dit is misschien overdreven, maar tussen een soort van Phoenix-stedelijkheid en de rijke binnenstad van Utrecht. En hoe zouden we eigenlijk, hoe zou groen een rol kunnen spelen in de soort van kwaliteit van de buitenwijk en de soort van rijke community gevoel van de stad, van de binnenstad, in een stedelijke soort van hoogbouwvolume kunnen combineren. En misschien kan groen of de soort van cultuurlijke begrip van groen ook een rol spelen om eigenlijk een andere betekenis te krijgen. En daarmee hebben we ook een soort van landbouw geïntroduceerd in het project. En dat zit ook in een soort van geschiedenis van de plek. Leidse Rijn was ooit een soort van tuinbouwgebied.
Dus we zijn eigenlijk begonnen om met een soort van systeem te ontwikkelen voor eigenlijk een voedselproductie, een verticale voedselproductie. En dat ook gebruiken als collectieve ruimtes voor de mensen. Dus als je hier woont, dus zeg maar een deel van de servicekosten bij wijze van spreken gaan naar een collectieve, eigenlijk urban farmers. Die zijn degene die het ook uiteindelijk onderhouden en in stand houden. En die zorgen eigenlijk in een hele intensieve productiesystemen dat iedereen een deel van zijn groente elke maand krijgt. Er zit een hele systeem erachter. En dit hebben we zo eigenlijk geconcentreerd, eigenlijk meer dan. We hebben juist gekozen, en dat is ook misschien te maken met de efficiëntie van de landbouwsystemen, om het geconcentreerd te doen. Dus je ziet, we gaan de grond echt een bos, zeg maar. En de rest echt als soort van grote collectieve plekken geconcentreerd in het gebouw. En dat betekent ook dat je misschien ook een soort van hele diverse, soort van verticale gestapelde beeld krijgt. Waarin je overal waar je woont, dichtbij een bepaalde, groene omgeving woont. Misschien minder echt groen. Maar waarin groen eigenlijk een soort van gemeenschappelijke betekenis krijgt. Plekken waar mensen samenkomen, waar een soort van ook kinderen in interactie met hun eten komen enzovoort. En er zijn plekken. Oh. Er zijn zulke plekken, zoals collectieve ruimtes in het gebouw, maar ook misschien verticale kassen. Die ook tegelijkertijd een soort van geluidsproofing rol hebben. En dan de derde en laatste is dat scale matters, zeg maar. Want dit hebben we geleerd in een project die we nu in Parijs aan het doen zijn. Die we samen met een urban farming initiatief uit België doen. En toen wij hun onze eerste ideeën voor de landbouwsystemen lieten zien, toen zeiden ze van ja, het is prima, maar het is veel te klein. Wij kunnen zoiets nooit waarmaken. Dus we zijn eigenlijk op zoek gegaan naar een soort van combinatie van de soort van efficiëntie van Westland en de soort van gemakkelijkheid of zo van de moestuintjes die iedereen. Die iedereen kent. En dat hebben we eigenlijk in een soort van hele gelachte systeem in de gebouwen geïntegreerd, waarin je een grote centrale building integrated greenhouses systeem hebt op een van de gebouwen. Een centrale food forestry, urban food forestry op begane grond. De binnenhofjes van de blokken zijn eigenlijk meer wat we noemen orchards, de boomgaarden. En tussen de gebouwen heb je op verschillende manieren collectieve kassen of intensieve kassen geïntegreerd met ook gemeenschappelijke programma. Dus ook eigenlijk ruimte waar je een feestje kan vieren of waar je je buren tegenkomt enzovoort. Dus dat betekent ook dat we op begane grond een soort van food-achtig spin aan de bos geven, waarin je misschien ook bessen en zo in de binnenhofje hebt. En dat draagt natuurlijk ook bij aan wateropvang en koeling en zo, maar dat was eigenlijk nooit, dat is altijd de bedoeling, maar dat was nooit echt de soort van de hoofdargument om het te doen, voor ons tenminste. En dit is misschien, je ziet hier eigenlijk de centrale bos, de grote kassensysteem, centrale kassensysteem op een van de laagste gebouwen. En deze zijn eigenlijk allemaal soort van collectieve kassen met een restaurant op de hoogste gebouw. Met ook voedselproductie op verschillende. Dus eigenlijk dat maakt het misschien ook makkelijker te onderhouden.
en in stand te houden. Heeft misschien minder bijdrage aan CO2 en koeling en zo. En meer een maatschappelijke betekenis. Dat was. Dankjewel, Resnek. Enorm bedankt. Applaus. Ook de vragen voor jou bewaar ik even. Een korte vraag aan Jacques Vink. Want feitelijk komt hier een hele nieuwe functie bij, hè? Stadslandbouw, verticale kassenbouw, allemaal langs die groene gevels. Biedt jouw boek daar ook aanknopingspunten? Want nu moeten we dus ook bepaalde beesten juist weghouden in plaats van er naartoe zien te krijgen. We hebben in ons boek eigenlijk niet veel voorbeelden rondom stadslandbouw opgenomen. Omdat landbouw eigenlijk een productieve dienst is. En wij op zoek zijn gegaan naar voorbeelden die ecosystemen faciliteren. Dat kan elkaar bijten. Een tilapia farm draagt weinig bij tot biodiversiteit. Vandaar dat we ons beperkt hebben tot gerealiseerde en projecten waar het biosysteem centraal staat. Dankjewel, Jacques. Ik geef gauw het woord aan Brian Biomedics van Architectancy. Ik heb best wel wat disclaimers gehoord. Ik ben benieuwd hoe jouw verhaal gaat verlopen, Brian Mier. Applaus. Dus nog een harde accent. Oké. Ja. Hier komt weinig van de diertjes en weinig van de groen. Dat betekent niet dat ik hou niet van de diertjes en groen. Alle dieren van de buurt slapen bij ons huis. Dus in die zin, ik heb een heel goede vriend van de dieren. En ik heb elke weekend mijn handen in aarde. En we hebben thuis ongeveer 100 of meer dan 100 type planten. Dus we zijn heel goede vrienden met de natuur. Ik zou beginnen met iets wat denk ik heel belangrijk voor architect is. Ik geloof dat architect, de rol van architect is eigenlijk om de wereld beter te maken. Dus ik zou beginnen met utopie-ideeën. Dit is een prachtig mooi beeld van Goed Ferries, Metropolis. En dit is een eeuw geleden. Ik denk over de glas, maar niet als een window, maar als een materiaal gebouw om te maken. Dus zonder utopie, zonder ideeën, zonder de wensen maken we geen stappen. Dus we zijn helemaal pionieren in die wat is van Darius gekomen, in die eco-architectuur, in de groene architectuur. Gelukkig zijn een paar voorbeelden in het begin van de presentatie van ons bedrijf ook te zien als Circle en Funenpark. Daar hebben we iets gedaan, maar we denken dat zitten we helemaal in een hele premature fase. Ik kom terug naar ideeën wat eigenlijk die zit achter die verdichting. We moeten eigenlijk accepteren dat deze dagen moeten we meer compact wonen, eigenlijk moeten we meer delen. Dat is een hele oude idee. Dit project heb ik gedaan als ongeveer alle projecten met mijn partner Peropoulis, ook met iemand met harde accent. dit is het idee van die unité verticaal, dus waar hij eigenlijk verder dan alleen die groen of niet, maar het is meer over de hoe kan je eigenlijk iets bouwen wat is social active, waar kan je eigenlijk meerdere groepen door elkaar verbinden, biedt de mogelijkheid van ontmoeten en eigenlijk creëren social moments. Dus dat is een hele oude project, dat zie je ook, van de laatste eeuw. Ik heb ook zelf meegemaakt met deze project, Bellen van Zuilen. Dit komt precies op de plek van die markt, die toren, dat ga ik nu presenteren. 2006, met een hele grote wens van veel van de groen, enorm eco-toren zou dat moeten zijn. Alleen toen was het te vroeg. Zo is dit afgerond. Dat mag niet eigenlijk, omdat Nederland was toen niet geschikt voor hoogbouw. Op dit moment is een heel hot issue, omdat we moeten verdichten. En iedereen praat over de hoogbouw, dus we moeten zelf ook ontwikkelen. In die zin, we zijn enorm geïnteresseerd in bijdrage maken. Hoe kunnen we eigenlijk verder komen met hoogbouw?
Mark. Mark komt eigenlijk, de naam van Mark is landmark. Dat heeft ook een heel belangrijke rol. Dus, het hoogbouw is ook een landmark. Dus gaat die, voor mij, het landschap staat niet alleen in vorm van groen, maar het is ook in vorm van topografie. Wat is een thema? Is, die mark is eigenlijk een woongebied. En daar moet je eigenlijk realiseren de extra's. Als kijken naar deze taartje, dat zie je, dat ziet veel van die sociale woningen of woningen die zijn middelduur. Of dat is heel moeilijk om te realiseren. Hele grote balkonnen met de planten en dan mensen vragen voor onderhoud. Ik denk dat daar moeten we ook heel voorzichtig zijn. Dus onze concentratie was of 2% van gebouw, die zijn de extra ruimtes, dat kunnen we creëren voor mensen, voor collectiviteit, voor groen, voor activiteiten. Maar het is toch meer dan 2000 vierkante meters van collectieve ruimte, waar mensen kunnen eigenlijk meer krijgen dan wat krijgen ze in eigen huis. Dus omdat moeten we compact wonen, moeten we onze activiteiten proberen delen. Dus een deel is ook een heel belangrijk factor, denk ik, van verdichting. En hoogbouw is een resultaat van verdichting. We maken niet hoogbouw van is er van, maar dat is resultaat van verdichting. Dit is ook wat hebben we eigenlijk en proberen we ook te bereiken. Dit klimaatneutraal gebouw, dus dat geen zero energy, CO2-neutraal gebouw, GPR heel hoog, bank 1, dat is ook redelijk iets en wel gold. Er is een hele grote ambitie achter. Dit is ook onderdeel van de ecologie, denk ik, en van de landschap en groen. Bijvoorbeeld energie, we moeten om te voldoende energie produceren voor gebouw, voor schone energie, we hebben nodig ongeveer 15.000 vierkante meters van zonnepanelen of iets minder. Ik zou niet precies weten, maar dat is oplosbaar in de buurt, omdat naast staat een hele grote lange parkeergarage of zo'n de wall eigenlijk. Die heeft een enorme oppervlakte van het dak. Daar komen zonnepanelen, die kunnen we ook gebruik maken voor onze toren. Niet alleen toren, maar het hele gebied die wordt ontwikkeld. Die mobiliteit, het is ook een zeer belangrijk onderdeel van de ecologie. Dus we gaan auto delen en dan komt een drive solar en systeem waar we proberen eigenlijk auto's ook bij de solar energie gebruiken. Je begint met de kwaliteit van het klimaat, dus je moet eigenlijk die stedenbouwkundige plan zo maken dat eigenlijk dat maak je zoveel mogelijk gebruik van de topografie om te goede klimaat creëren in de gebied. Optimale bezoning op de niveau van Maaiveld, maar ook voor de woningen. En je moet ook veel aandacht naar de wind. Wind is een heel serieus issue in Nederland. Dus soms geef je windkracht 9. En dan moet je zorgen eigenlijk dat op de begane grond of op de plekken waar woon je, dat komt goed uit. Menselijke schaal. Dan moet je ook zorgen dat iedereen voelt zelf heel goed in gebouw en in omgeving. En dan verhaal wat is door de Darius al uitgelegd, daar ga ik niet in de detailen. Dus de groen op de grond en kassen in de lucht. Omdat ik geloof dat windkracht 9 heeft enorme invloed naar die. Dit is 140 meter hoge toren. Dus je kan verwachten dat is de planten die staat los op het balkon, zou in mijn optiek moeite hebben. Want, weer nog een keer relatie met het gebied, genius loci, zeer belangrijk. We hebben ooit gedaan een aantal van de kassen in gebouwen. Dat werkt perfect voor werkomgeving, voor kwaliteit van het gebied in het algemeen.
Ja, dit is een combinatie van de, nog een keer van kassen en de collective spaces. Die komen ze hier tussen. En de boom op. Dus combinatie van de tiny forest, dat is het idee van intensief gebruik van maaiveld. Dat geloof ik toch de meeste in. En dan collectieve platforms, dus die groen die extra komt voor collectiviteit ook. Nog een keer de belt is, dat hebben jullie al gezien. Dus die zijn tussenruimtes en bovenruimtes. Die creëren we combinatie kassen en planten so far. We kunnen daar in windshed creëren. En dat is het idee van die platform die zou komen. Dat is niet alleen voor de bewoners, maar dit is breed voor de stad. Dus je mag ook relatie niet alleen met de mensen die wonen in het gebouw, maar je wilde ook bieden mogelijkheid dat mensen van de stad en van de regio kunnen komen en kijken en genieten van uitzicht en ook van groenten die misschien wordt gebouwd. Ja, moet ik terug? Goed, kijk terug. Deze. Ja. De mark is ook, de naam komt van landmark. Het is ook een heel belangrijk onderdeel. Je moet weten dat, wat is eigenlijk de Nederlandse land en de groene hart? Het is een heel belangrijk issue geweest al bij de Bellen van Zuil en steeds een enorme issue in relatie met groene hart en hoogbouw. Dit is die Van Gogh. Hij doet eigenlijk die kerk als een landmark. Dus een hele grote discussie is ook, die wordt hoger dan dom. Er bestaat ook een enorme discussie en social, hoe noem je dat? Dat is ook politieke bijna problemen. Waar moet je eigenlijk omgaan? Daar moet je ook iets kunnen zeggen. We dachten eigenlijk dat de kerk als een symbool van de commune was altijd. Onze idee is eigenlijk dat de commune als landmark. Dus dat is een gestapelde village met platforms die mensen delen. Dus onze idee is eigenlijk dat die toren is eigenlijk iets wat is van community. Het is van iedereen. En zoiets ook ontwikkeld als een soort balans tussen drie elementen die van alle kanten toch eenheid zijn. Die drie eenheid op een andere manier. Dus dat maakt ze eigenlijk een landmark. Ja, dank je. Dank je wel, Bramien. Mag ik je uitnodigen, Branimir, om naar die kant te gaan en ook Darius en Fred en Walter om rond de tafel te verzamelen. We lopen behoorlijk tegen het einde aan, geloof ik. Ik voel ook al wat onrust in het publiek. Het is 9:55, dus formeel hebben we nog 5 minuten, maar u mag gaan. Had u wel een leuke avond? Ja, perfect. Mooi zo, heel goed. Wat ik wilde doen is in ieder geval eerst jullie even de kans geven om vragen te stellen en te reageren op de twee cases die gepresenteerd zijn. En als jullie dat niet doen, dan neem ik hem vanzelf weer over. Met wie kan ik een microfoon delen? Ja, ik heb wel een vraag aan de architecten stedenbouwers. Ik ben zelf ook architect, maar heel kleinschalig en ik doe wat op natuur inclusief bouwen. Maar mijn gedachte is dat, en ik hoor daar graag een reactie op, dat we eigenlijk erg bezig zijn met enorme kunstmatigheden om die natuur een plaats te geven. Volgens mij moet er in het architectonische, of in het denken, zowel in de opleiding als bij de architecten, een enorme omslag plaatsvinden. Dat we veel meer losser komen van die formaliteit. Ik zie het zelfs zo dat die natuur die wordt door een soort matrijs gedrukt van die architectonische vorm. Eigenlijk moeten we dat omdraaien. En ik ben heel blij met sommige dingen die echt naar voren gebracht zijn. Zoals die bouwdelen die Dona van Millingen heeft gemaakt. Waar nestkasten gebouwdelen multifunctioneel zijn. Omdat er vogels in kunnen zitten. Of het dak wat water kan nemen. Die richting, daar moeten we naartoe. En dat is echt een enorme opgave. En ik zie gewoon in het gesprek met ecologen een totale andere wereld. Ik ben zelf ook een beetje ecologisch onderlegd, omdat ik daar gewerkt in heb. En als ik met collega-architecten praat, daar is een nog enorme slag te maken. Dus wij moeten eigenlijk loskomen van die formaliteit, van die vorm, van die strak orthogonale vorm van de bouwdelen. Porositeit is enorm belangrijk
materiaalkennis. En in dat, op dat vlak zou ik nog wel iets willen horen. Het is eigenlijk bijna meer een advies dan een vraag, hè? Van, zo duw die natuur nou niet in die mal. De architect al in het gezelschap, Branimir Walter, zijn jullie het met de vrager eens dat jullie eigenlijk bezig zijn met natuur in een mal te dringen? Waar die dus ook niet hoort. Dat is een beetje impliciet wat ja, erop volgt, hè? Nee, we maken gewoon nog steeds gebouwen. En die gebouwen die hebben een bepaalde rationaliteit. En wij proberen daar op sommige fronten al de ruimte in te zoeken. Maar er is ook een soort van economische wetmatigheden en zo, dat dingen zich moeten herhalen enzovoort. En ondanks dat geven we die natuur toch zoveel mogelijk plek. Dus dat is de opgave. De opgave die u schetst is er ook een. Maar ik denk dat dat op deze schaal moeilijk is. Omdat dat leent zich misschien beter voor kleinere schaal. En zoals in het plan van Branimir zie je dat er ook heel veel sociale woningen in zitten. Dat is ongelooflijk knap als je dat programma ziet. Als je dan ziet wat er allemaal aan voorzieningen in komt die van ecologische aard, zeg maar, dan is dat een enorme prestatie. Sluit je daarbij aan, Branimir? Wil je nog iets aan toevoegen? Nee, ik zou zeggen, we zitten in... Als heb ik... We zijn pionieren in de hele ding, dus dat moet ook bewust zijn. Dus het is het eerste project voor ons van die ambitie. We hebben een aantal projecten gedaan van, ik heb net genoemd Circle, maar het is één laag hoog met groen gevel. Dus ik ken weinig gebouwen die zijn gerealiseerd met groene gevels in Nederland. Ik heb gezien nu eentje in Milano en gelukkig komt eentje in Eindhoven. Dus dat kan op een of een andere manier. Maar in die zin, ja, we moeten al leren. En in die zin, alle ideeën. Ik vind fantastisch werk van collega's. En ik ben heel blij dat kan ik ook leren. Maar ik denk dat het een enorm lange tocht is voordat komen we tot met iets wat echt standaard wordt. Nou chargeer ik natuurlijk een beetje, maar je zou kunnen zeggen van architecten kunnen we verwachten dat ze architectuur of natuur in een mal proberen te drukken. Maar de landschapsarchitecten kijken daar misschien anders naar. Hoe kijken jullie naar deze twee ontwerpen aan? Is het een vorm van in een soort van dwingen van natuur of is het eigenlijk een heel natuurlijk proces waar jullie mee bezig zijn? Nou, het is natuurlijk niet natuurlijk, laten we dat eerlijk zijn. Hè? Want wij willen, als je vanuit de natuur denkt, heb je liever echt die rots. Maar in die zin is het wel een middel om naar iets toe te gaan groeien. Dat is letterlijk, ik denk ook dat het pionieren wel heel erg een essentie is van dit moment. En ik de stip op de horizon en de uitdaging neem ik ook graag aan. Net als ik graag met de onderzoekers aan het werk ga om die volgende stap te kunnen zetten. Want het is al best wel heel bijzonder dat wij vanaf het prille begin, en dat is denk ik bij allebei de projecten zo, bezig zijn om het ontwerp mee te helpen vorm te geven. Letterlijk en figuurlijk. En dat willen we eigenlijk best nog wel harder. We willen best nog wel groener en meer natuur en meer dieren. Maar het zijn wel stapjes die we zetten. Het zijn geen, ik zeg het stapjes, maar het zijn echt gewoon reuze stappen. Dan zijn wij misschien de natuur met z'n allen in een mal aan het stoppen. Maar het is ook wel, ja, die rots die doet dat eigenlijk ook. Hè. Dus in zekere zin zijn we ook alweer parallel aan die rots aan het denken. Maar het is een zoektocht en we zijn de eerste stap aan het zetten. Maar moeten er nog heel veel meer komen. Dankjewel Fred. Ik heb nog een vraag voor jullie. Ik heb een vraag over vertical. Dus van mij mogen beide het beantwoorden. In het project Mark, wat Branimir liet zien, ging het om hoge toren. Dan zie je dat het groen ook is eigenlijk opgelost. Doofgevels, hè, als ik goed heb, Branimir. Doofgevels, precies. Een soort kassen waar het groen achter zit. Ik meen me te herinneren dat op Sloterdijk ook een geluidopgave is. Deze toren is 70 meter hoog. Kun je vertellen hoe je op hoogte het geluid hebt opgelost in combinatie met het groen en ook het onderhoud? Kijk eens aan, daar kunnen we ook een hele avond aan wijden. Ja, ik heb geluid opgelost op een andere manier. Dat moet ik eerlijk zijn. Dus we zijn ik denk, de probleem van lawaai is enorm bij A2, dat kan je voorstellen. Dus die dubbele hevel is bijna
noodzakelijk, maar we hebben door die, ja, die opzet van torens toch geminimaliseerd. Dus dat is misschien op 5% van gevel nodig, een dubbele gevel. Dus die dubbele gevel met de kas komt alleen op één plek. En de bedoeling is dat als we hebben een dubbele gevel, dan is zo'n goede kans om de kas te creëren. Dus ik denk dat kom terug naar die 2% van die extra's, dat kunnen we realiseren in zo'n groot project. Maar ja, dat is mijn antwoord. Dankjewel, Branimir. Maar dan vraag ik over vertical. Dus ik denk dat we eventjes naar dan wel Walter, dan wel Fred. Nee, je kunt het op dit plaatje niet zo goed zien. Maar er zitten dus op een aantal oriëntaties van de toren zitten beglaasde buitenruimtes. Dus het groene balkon loopt helemaal rondom. En op een aantal plekken wordt er een hapje uitgehaald, zodat je wat grotere buitenruimte hebt en die wordt beglaasd. Om het geluid tegen te houden. Dus van daaruit kan de woning weer gespuit worden. Dat is allemaal heel technisch, hè? Maar dat is de er is over nagedacht, is zeg maar. Ja, en ook het onderhoud. Hè? Dus ook bij veel meer dan bij andere projecten zijn we heel erg aan de voorkant van het ontwerptraject bezig met hoe kan je dat lappen, hoe is dat veilig en hoe kan je dat doen. En dat is helemaal uitgekiend. Dus je kunt over de door de met een haken onder de balkons over de bloembakken heen lopen. En dan kan je dus de gewone ramen lappen en de hoge ramen bij de serres, zeg maar, de geluidsserres, die worden vanuit een glaaswasinstallatie gelapt. Dus een soort van mixed media lappen. Dankjewel. Ik heb hier nog een laatste korte vraag uit de zaal. En dan kom ik nog eventjes langs het deskundige panel. Ja, als ik naar Sloterdijk ga als gebruiker, dan kom ik echt een onherbergzame ruimte. Niet in het minst rondom het station. En dat heeft te maken onder andere met het dubbellaagse maaiveld, dat het twee lagen is. En ook nog een keer met het busstation dat ze daar onder gestopt hebben. Dus als ik nou stedenbouwkundige was van dat gebied, dan zou ik dus niet alles in een heel duur en geconcentreerd hoekje duwen van al die panden, maar dan zou ik dus een gedeelte van het geld besteden om dat hele gebied, en dan denk ik dat het met minder geld veel effectiever kan, om dat hele gebied een beetje op te krikken en een beetje aantrekkelijker te maken, zodat er meer evenwicht is tussen de nieuwe panden die hier komen en het huidige bestaande gebied. Want ik vind dat zo'n tegenstelling die ontstaat, dat ik denk van ja, dat voegt weinig toe en het kost heel veel geld. Dus dat klinkt ook meer als een opmerking of een aanvulling dan als een vraag. U zegt eigenlijk het geld wat nu in die torens gaat, kan beter gestoken worden. Daar kunnen overigens zij niets aan doen, hè? Maar in de herinrichting van het maaiveld. Nou, ik kan me voorstellen dat ze gewoon met de gemeente hebben gepraat. Want ik denk dat ook voor de gebruikers in deze woningen van belang is dat het ook het gebied omheen, dat het aantrekkelijk is. Dus ik had ook kunnen voorstellen dat vanuit de gebruikers of dat de ontwerpers of weet ik wie, in ieder geval de mensen die hier maar bezig zijn, dat ze zeggen van dan kunnen we niet een gedeelte van het geld besteden aan de rest van de ruimte, zodat in feite echt het gebied aantrekkelijk wordt en niet alleen die wijk. Helder. Ik leg de vraag even neer bij Fred, want u refereert aan Sloterdijk. Nee, een hele simpele vraag. Niet het hele probleem van waar hadden we het aan moeten besteden, maar wat hebben jullie specifiek extra gedaan op het maaiveld om dat probleem op te lossen of dan wel in ieder geval te verhelpen? Ja, dat is inderdaad heel moeilijk om dat heel gecomprimeerd uit te leggen en op te lossen. Want zodra we meer woningen over meer oppervlakte gaan smeren, moeten we toch ook meer landschap echt gaan benutten. Dus daar is wel een evenwicht op zoek naar. En wij hebben wel geprobeerd om samen met de gemeente, want bij ons is de omgeving direct verantwoordelijkheid gemeente, om samen met de gemeente juist te zorgen voor een zo landschappelijk mogelijk omgeving, waar kinderen echt in het groen kunnen spelen, waar echt het gevoel van een straatje in een dorpje bijna ontstaat. Op dat ooghoogteniveau van een mens, maar dus ook van een dier, hebben we dat geprobeerd om dat voor elkaar te krijgen. Maar ja, het is onmiskenbaar een enorme grote hoge densiteit die we daar hier aan gebouwen hebben. En dan is het met landschap bekleden van die gebouwen, denk ik, wel een van de richtingen waar we naartoe zouden moeten. Opvallend vond ik overigens dat ook Karras en Brand zeggen van het eerste aandachtspunt is het maaiveld. Prima dat die toren er komt, maar
Wat er in de bodem staat is misschien nog wel het allerbelangrijkste. Dat is geen onderdeel van ons plangebied, Maaiveld. Ik wil er nog één ding even snel over zeggen. De gemeente heeft heel veel plannen over de herstructurering van het plein. Er is overigens al heel veel gebeurd ten gunste. Het busstation is verplaatst en er gaat nog heel veel meer gebeuren. Dus ja. Doe maar kort. Okay. Ja. Heel goed. We moeten langzaam een beetje gaan afronden. Ik wou nog even langs onze drie deskundigen lopen. En eigenlijk afsluiten met de vrij open vraag. Gaat het de goede kant op met het natuurinclusieve ontwerpen? Getuigen deze avond. Ja, absoluut. Ik ben benieuwd hoe het 5 jaar na nu eruit ziet. Daar kom ik graag kijken. Ja. Mogen we allemaal mee met de rondleiding, toch? Eva. Heb je het gevoel dat er voldoende technische kennis aanwezig is om het ook echt te maken? Ik denk dat er heel veel kennis wordt nu ontwikkeld. En ik denk dat dat geeft ook aan dat het een enorme opgave is. En het is eigenlijk een hele leuke opgave. Nou Robert, jij bent de meest kritische van deze drie. Dus we wachten natuurlijk met angst en beven jouw slotwoorden af. Volgens mij is het idee dat we aan het pionieren zijn heel interessant. En ik heb dus een aantal keren vandaag gezegd, we moeten beter samenwerken. En bij deze bied ik ook die samenwerking aan, juist aan architectuur. En want die heeft heel nadrukkelijk de opgave en ook de wil, en in ieder geval de mensen hier in de zaal, om iets met dat groen te doen wat ook echt functioneel is. Hè, wat evidence-based design is, of in ieder geval dat uit te proberen. En ik wil heel graag vanuit de ecologie meekijken en meedenken hoe we dat vorm kunnen geven. Dus misschien constructief in plaats van kritisch, maar... Zeker, daar zijn we heel blij mee. Dankjewel. Oh, ja, toch nog, hè? Nog even over dat geluid. Ja. Dat geluid net even. Het interessante is dat, dat groen er ook voor zorgt dat je een andere perceptie hebt van geluid. En dus het idee dat je dus tegen het groen aankijkt, maakt dat je het geluid minder als overlast... Die vogeltjes, toch? Die dan zo op je balkon. Nee, we gingen net over snelweggeluid. En ik denk dat nog wel. Dus dat is ook weer zo'n ecosysteemdienst waar we van kunnen profiteren. Dankjewel, Robert. Dankjewel, Eva, Jacques, Branimir, Fred, Walter en Darius. En Paolo, die daar natuurlijk op de achtergrond. Maar did you follow a bit? Ja? Yeah? Ja? Yeah? Good. Are they doing good work? Ja? Yeah? Did they listen to you perfectly? Thank you very much. Dank jullie allemaal. Tot de volgende keer. En welkom bij de volgende programma's.